Dames en heren, wij gaan aanstonds beginnen. Ik vind aanstonds gewoon een mooi woord. Ja, gebruik ik nooit, maar... Ik wou net zeggen, je praat in één keer heel anders. Ja, dames en heren... Gewoon normaal, hè? Ja, gewoon, normaal. Ja, dan zou ik eigenlijk in het Venrays dialect, maar we gaan het toch in het Nederlands met een zachte G doen. Ja. Dames en heren, welkom bij het Gezondheidscafé. Ik ben inmiddels de tel een beetje kwijt. Misschien dat Jan, de gezondheidsmaker, me een beetje kan... Ongeveer de 10e of de 11e. Ja, laten we de 11e doen. Dat vind ik als vastelavondvierder toch een mooi getal. Maar dit is wel de allereerste versie, de eerste editie binnen de gemeentegrenzen van Venray. En daar zijn we hartstikke trots op en hartstikke blij mee. Het wordt vanavond ook nog eens live gestreamd op Facebook door Peel en Maas TV. En volgens mij ook nog live op Peel en Maas TV zelf uitgezonden. Dus we zwaaien even allemaal naar de kijkers van Peel en Maas TV. Dus vandaar die lampen en dat zweet bij ons. Dus, Ja. En ja goed, ik heb het genoegen gehad om al regelmatig een gezondheidscafé te mogen presenteren. Maar vandaag hebben we heel bijzonder een tweede presentator. We zijn zelf ook wel heel erg benieuwd hoe dat gaat verlopen. Maar de tweede presentator, geef hem even een warm applaus, Maurice Graaf. Dank je. Ja. Maar dan ook gelijk doorklappen voor Rob van Lieshout. Rob presenteert.nl. Maar Rob, jij zegt hoe het vanavond gaat worden. Ik ben ook benieuwd. Eerste keer dat we samen presenteren. We zijn allebei zoiets van, ja, goed voorbereiden, maar we zien wel hoe het loopt. Dus los van elkaar voorbereiden. Ja. Dus dat moet zich een beetje pakken, maar volgens mij komt het wel goed. Ja, ja. Het wordt of Pauwe Witteman of Bassie en Adriaan, één van die twee. Ja. Op het einde mag u daar iets over zeggen. Ja, kijk maar. We gaan er in ieder geval met z'n allen een hartstikke gezellig gezondheidscafé van maken. Het zit bom en bomvol. Aan deze tafel schuiven straks heel veel gasten aan. Tussendoor hebben we 1 keer een kleine break. En we hebben gelukkig ook een muzikant die af en toe even muzikaal een klein intermezzo verzorgt. Dames en heren, Wiek Lensen. Maar even Maurice, voordat we de gasten gaan introduceren. Ja, we zijn hartstikke blij dat je hier in Venray bent. Maar behalve dat jij vanavond hier presenteert, kent men in Limburg jou ook van kerngezond. Ja, ik had als voetballer vroeger nooit kunnen denken dat ze dat later zouden zeggen. Maar... Ja, maar kun je eens even kort vertellen van, ja, wat is kerngezond? Ja, Stichting Kerngezond zet zich in voor kern, staat voor heel gezond. Maar kern staat ook voor de lokale verbindingen die we leggen. En ja, wat doen we dan? Inspiratie... Je moet even spieken wat je doet. Ja, de volgorde. Dat is best wel een lijstje, hoor. Ja, vul. Inspiratie van kinderen op basisscholen. We zitten op ruim 25 basisscholen door heel Limburg. 20 daarvan in Midden- en Noord-Limburg. Waarbij we dus echt de kinderen meenemen naar de teler. Meenemen voor kookworkshops. Maar ook meenemen naar ouderen of mensen die slechter been zijn. Of mensen met een verstandelijke beperking. Om op basis van 3 pijlers, gezond bewegen, gezonde voeding, gezond gedrag, om ze te inspireren. Ja. En ik zeg altijd van, de een, daar kun je het gedrag direct bij veranderen. De ander misschien later en weer een ander misschien nooit. Maar ons gaat het erom dat het om een niet belerend toontje gaat. En dat ze straks, bijvoorbeeld de suikerquiz, dat ze weten van, in dat energiedrankje, daar zitten 17 suikerklontjes, schrikken sommige kinderen zich rot. Dan zeggen ze, dan hoef ik het niet meer. Ja. Sommigen houden dat dan een week vol. Maar van de 10 kinderen zijn er 3 die dan iets anders pakken, iets gezonders. 3 die dat een week volhouden en 4 die zeggen, boeien, ik vind het gewoon lekker. Maar alle 10, en daar gaat het ons om, hebben ze op een leuke manier de kennis gekregen om op een of ander moment die gezonde keuze te kunnen maken. Ja. Want het woord inspiratie is echt heel belangrijk. Ja, dat is het allerbelangrijkste. Kun je nog eens zo'n voorbeeld noemen van hoe inspireer je de jeugd dan? Hoe neem je de mensen mee? Topsporters. We hebben ons eigen televisieprogramma, Kerngezond TV, dat hier Omroep Venlo iedere week uitzendt. Ambassadeurs, maar vooral activiteiten. Je moet met ze aan de gang. Ervaren is kennis bij de kinderen. Ja. En dat geldt niet alleen voor de kinderen, dat geldt voor de ouderen. We geven duurzaamheidsworkshops aan het bedrijfsleven, aan instellingen. Waarbij we eigenlijk, wat we geleerd hebben in al die jaren, want we zijn al vanaf 2012 bezig op die scholen, wat we naar het bedrijfsleven eigenlijk transporteren. Want
Het begint met mensen inspireren. Je kan niet zomaar gedrag veranderen. Je kan niet zomaar een hele andere koers. Ja, maar je doet dat al vanaf 2012. Ja. En heb je hier in Venray al voet aan de grond? Of, nee, ik ben vanavond hier, dus vanaf vandaag gaat Venray aan de slag. Oké, nou ja, goed. Je hebt dat nu in ieder geval wel kenbaar gemaakt. Yes. Laten we gewoon gaan beginnen. We gaan beginnen met de eerste tafel, Maurice. Laten we eens even kijken wie we daarvoor uitnodigen. Nou, even mijn speakbrief erbij, want dat is een hele lijst, dames en heren. Maar geef ze even een groot applaus. Harold en Suzanne Stevens van het preventieteam. Hi Suzanne. En loop ook meteen naar voren Mario de Maat en Caroline Stolzenbach van Keer Diabetes 2 om. Hallo. Ook een groot applaus, dames en heren. En Jacqueline Boots en Mieke Kruisberg over het project Samen tegen Eenzaamheid. Kom bij, dames. Hallo. Hallo. Hi. Hallo. Kom maar boven. In de spotlight. Hi. Ja. Dat doen we voor de televisie, even een handje geven, hè? Dat hoort zo. Ja. Hè? Hallo. Tjee. Nou Maurice, trap af. Ja, dat heb ik vaak gedaan. We starten met Harold en Suzanne dadelijk. Maar de rest, even ook aan tafel. Als jullie tussendoor, het is niet zo dat jullie Pauw en Witteman nadoen. Hè? Jullie mogen gewoon interroperen. Ja. Dat geldt voor jou ook, Rob. Ja, en als de mensen in de zaal een vraag hebben, we hebben een leuke catchbox. Dit is een microfoon, hè, voor de duidelijkheid. Dus als iemand een vraag heeft, dan gooi ik die. Of misschien dat ik nog probeer te schieten. Nee. Maar dan hierin praten, dan doet hij het. Denk ik. Dat denk ik ook. Ja. Ja, Harold en Suzanne, het preventieteam. Gevestigd in Wansum, woonachtig in Venray. Ook een stelletje. Ze zien er goed uit, hè? Ja. Maar vertel eens even en nog kort. steeds is dat. Ja. Ondanks de samenwerking, hè? Ja, is dat zo? Ja, dat komt wel wat bekijken. Ja, maar even, oké, laten we daar maar even niet over. Maar vertel even kort aan ons allemaal, het preventieteam. Wat doen jullie? Ik, ja. Nou, wij zitten in Wansum en wij begeleiden medewerkers van bedrijven, maar ook de werkgever, naar een gezonder en vitaler leven. Dat is eigenlijk het doel, dat is de visie. Dus we richten ons vooral op werkgevers. Want iedereen kent in het bedrijf waar die werkt, of de werknemers die heeft, wel mensen waar het soms niet zo lekker mee gaat. Dat kan lichamelijk zijn, dat kan psychosociaal zijn, dat kan van alles zijn. Privé, zakelijk. Nou goed, en dan is het slim om daar op tijd aandacht aan te besteden. Ja, dus kunnen ze naar ons toe. Jullie wachten niet tot het is misgegaan, jullie zitten echt aan de voorkant. Ja, vandaar ook de naam preventie. Dat snap ik. Hoe melden die zich? Want ik neem aan dat je ze niet zelf gaat spotten. Jawel, Kan ook nog. We gaan natuurlijk wel zelf op pad naar de bedrijven toe om ons bekend te maken. Maar je zegt, ja, hoe komen de bedrijven naar je toe? Niet zomaar. En helaas, jammer genoeg, en dat is wat we dus hebben ervaren, wachten bedrijven toch te lang. Ja. Wij zijn het preventieteam en dan hoop je dat je dus mensen krijgt voordat ze in de problemen raken. Ja. Maar wat we hebben ervaren is dat het nog steeds zo is dat mensen dus pas komen op het moment dat eigenlijk, dat ze al in de ziektewet zitten. Ja. Dus we hebben mensen die tussen de 30 en de 70% in de ziektewet zitten en die hebben we met ons traject wat we dan aanbieden, dat is een van de dingen die we aanbieden, een multidisciplinair traject, krijgen we ze redelijk snel weer op de rit. Maar mensen die 100% zijn uitgevallen, dan merken we dat met het traject dat we nu hebben, ter beschikking hebben, dat krijgen we niet op de rit. Dat is echt, dan ben je echt te laat. En wat maakt dan dat bedrijven en mensen nog steeds eigenlijk pas zo laat iets gaan doen, in plaats van aan de voorkant? Dat is een goede vraag, Rob. Ik denk dat het toch menselijk is dat het eerst pijn moet doen voordat je in beweging komt. Ja. En dat is menselijk. Zie je daar geen kentering? Want zelf denk ik wel eens dat het langzaam toch wel... Sommige bedrijven wel, sommige bedrijven zijn daar echt al heel ver mee en hebben daar echt speciale programma's voor. De Rabobank bijvoorbeeld is daar heel actief mee en de gemeente. Maar goed, er zijn ook nog wel bedrijven die daar bij wijze van spreken nog niet van gehoord hebben of daar totaal niet op in zijn gericht. Dus maar even, is een grote diversiteit. kun je daar eens een voorbeeld van geven? Hè? Want er zijn bedrijven die dat hartstikke goed doen. Ja. Wat doen ze dan? Wat doet een Rabobank of wat doet een gemeente?
aandacht besteden aan de gezondheid van hun medewerkers. Maar hoe doen ze dat? Ja, met bepaalde programma's bijvoorbeeld. Dus, maar dan gaat het vooral om bewustwording. En dat zijn eigenlijk ook wel de 4 pijlers die we zelf inzetten. Dat is bewustwording, voeding, ontspanning, beweging. Dus bewustwording is er daar eentje van. Voeding, ontspanning, beweging. Ja. Dus hoe word je gezonder, hoe word je vitaler? Ja. Dat is niet alleen maar met je voeding bezig zijn. Dat is niet alleen maar iedere dag bij wijze van spreken... Lekker in je vel. Ja. Wow. En dat, om terug te komen op de vraag van, hoe komen de mensen dan, of waarom wachten ze dan te lang? Ja, heel vaak denk maar jezelf, het komt wel goed en het gaat wel beter. En als ik dit maar doe, dan komt het vanzelf dadelijk wel weer goed. Maar soms zijn de dingen zo, complex of een samenloop van omstandigheden, dat het dus eigenlijk niet meer gaat. Ja. Jullie zijn nu ook zelf een bedrijf, hè? Ja. Hoe preventief zijn jullie zelf? Soms preventiever dan al. Oh. Maar wat doen jullie al echt zelf heel goed? Dat vind ik nou wel een goede vraag, hoor. Dat is... We hebben een hondje gekocht. Ja. Dus meer beweging. Meer beweging. Ja. Nee, we hebben zelf ook een zittend beroep. We zitten veel om tafel bij bedrijven met cliënten. Dus dat bewegen, dat is best wel een aandachtspunt. Ja. Nou ja, dan is een hondje toch een mooie stimulans om ermee aan de slag te gaan. Nee, de bewustwording... Je ziet straks Venga massaal aan de hond. Ja, ik heb er ook alleen, dus het helpt. Maar jullie zijn een jaar bezig nou ongeveer, hè? Ja. En misschien moeten we er nog wel even bij zeggen. Kijk, Suzanne en ik zijn allebei in het verleden ook heel veel ziek geweest als kind. Dus gezondheid is wel een rode draad in ons leven. Ja. En we hebben heel veel gezocht, we hebben van alles geprobeerd. Het reguliere circuit en het alternatieve circuit. Dus je kunt zo gek niet bedenken wat. Ja. Dus hebben we alles gezien. En we zijn eigenlijk allebei wel tot de conclusie gekomen dat het niet één ding is wat je weer terug op de rit brengt. Het is belangrijk dat je de verschillende aspecten van gezondheid aanpakt. En beweging is echt een hele belangrijke. Ook de verwerking van afvalstoffen, dat soort zaken, dat gaat niet vanzelf. Daar moet je wel iets voor doen. Ja. En daar hoort beweging bij. Hè. Ik geef even een hele simpele tip waar wij morgen mee aan de slag kunnen, dat we morgen allemaal al iets meer bewegen dan vandaag. Nou ja, als je bijvoorbeeld niet in slaap kunt komen s'avonds, dan kan het zo zijn, bijvoorbeeld stel iemand heeft actief gesport voordat hij naar bed gaat. Meestal kun je dan niet in slaap komen, omdat je lichaam vol zit met adrenaline en cortisol. En het is heel simpel op te lossen door gewoon een half uurtje te gaan wandelen. Met wandelen, en dan heb ik niet over sporten, niet streng wandelen, rustig wandelen. Bouwt jouw lichaam vanzelf die adrenaline en de cortisol af en dan val je rustig in slaap. Ja. Maar eigenlijk is het beter om s'avonds gewoon niet actief te sporten. Maar dan heb je maar zuurstof. Weet je, als je het ook hebt over bewustwording, hoeveel mensen slapen met het raam dicht op de slaapkamer en ook nog de deur dicht, lig je met z'n tweeën in bed, en voor verbranding heb je ook zuurstof nodig. En om fit 's ochtends wakker te worden, heb je gewoon zuurstof nodig. Is hier trouwens ook ik heb een vriendin. Waarom? Mijn vriendin heeft de sokken aan en de verwarming aan. Ja, maar daar is op zich niks mis mee, Maurice, als er maar genoeg ventilatie is. Ja, oké, dat is niet sexy, maar als er maar voldoende ventilatie is. Ja. Maar je had het over bewegen. Ik sport zelf. Bewegen is ontzettend goed, vooral voor je mindset. Ik merk, na 7, 8 minuten op die loopband bijvoorbeeld, als ik flink begin te zweten, dan loopt dat hoofd letterlijk langzaam leeg. Dan ben je even alles kwijt. Daarom sport ik 4 keer in de week, voor af te vallen. Mag ik 6, 7 keer in de week gaan sporten, denk ik. Maar wat we ook hebben gezien, mensen die bij het preventieteam komen, zitten dus vaak wel al echt met serieuze klachten bekend. En dan is flink en fanatiek en heel actief sporten niet eens het belangrijkste. Dat is niet eens verstandig. Dan gaat het er veel meer om. En dat is ook waarom zitten we in Wansum. Dat is natuurlijk een samenloop van omstandigheden. Maar het mooie is ook, we zitten er aan de rand van een bosgebied. Dus we gaan ook heel vaak komen met de mensen naar buiten. Ja. En of dat nu is voor de coaching of om over voeding te praten, maar ook voor de beweging. Er zit een trimbaan bij en onze personal trainer die gaat daar gewoon het bos in. Dus het is ook gewoon op maat. En dan heb je meteen op je zuurstof te pakken. Dus al die mensen die meer willen weten over het preventieteam, je moet zijn in Wansum op de postbaan, geloof ik, hè? Dat is de oude fietswinkel van Dijks. Ja. Dan weten mensen hier wel waar dat is. Website? Preventieteam.nl? Nee, hetpreventieteam.nl. Hetpreventieteam.nl. Ja, en jullie kunnen nog veel en veel meer vertellen, maar we hebben nog meer gasten hier aan tafel. Hè? Ja, het preventieteam. Mario, zou dat iets voor jou zijn geweest? Nou, ik heb wel een hond. Ja, wel een hond. Want Mario... Ja, wat denk je? Ja. Mario en Carolien, jullie zitten hier vanwege... is het een project, Keer Diabetes 2 om? Of is het een programma?
Het is een programma. Ja. Het is een programma wat mensen wordt aangeboden die type 2 diabetes hebben. Ja. En wat hun helpt om een gezondere leefstijl te krijgen, waardoor ze die diabetes kunnen omkeren. Ja. zoals we dat noemen. Wat Even helpt voor mij- even het verschil tussen diabetes 1 en diabetes 2? Ja, even voor mij, een leek. Hè, kijk, alle kijkers van Pele Maas, die weten wat diabetes 1 en 2 is, behalve ik. Maar kun je het voor Maar mij ik ga even het u uitleggen? Ja. Er zijn in Nederland 1 miljoen mensen met diabetes. En je hebt type 1 diabetes, dat zijn de mensen die dat op hele jonge leeftijd vaak krijgen. Ja. Dus daar doet hun alvleesklier het niet meer. Dus die moeten vanaf het begin medicatie, insuline spuiten. Ja. Dat is een kleine groep. Het overgrote deel is type 2 diabetes. Mhm. En heel vroeger noemden we dat, vroeger noemden we dat ouderdomssuiker. Mhm. Dat kennen de meesten misschien wel, het woord. Tegenwoordig zie je dat op steeds jongere leeftijd. Ik heb mensen in mijn praktijk van 30 jaar die al die vorm van diabetes Oké. hebben. En dan heeft het heel vaak met leefstijl te maken. En wat gaat er dan over het algemeen mis als mensen dat op zo'n jonge leeftijd krijgen? Dat de leefstijl waar het om gaat is dat de voeding eigenlijk niet oké is. Beweging vaak niet oké. Hetzelfde Ja. wat ik Ja. van jullie hoor, van het preventieteam. Er is heel erg veel stress in deze maatschappij. Dat heeft ook een ongunstig effect op voeding, op beweging, op Ja. mentale welzijn. Slapen, goed slapen is ook een pijler van van Ja. gezondheid. Nou ja, jullie Ja, matchen ja, wel. Hè? ja, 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 ja. We hebben het over hetzelfde. Ja, maar Mario, jij bent Ja. ervaringsdeskundige. Ja. En het programma heet Keer Diabetes 2 om. Dus ik neem aan dat dat bij jou Ja. gelukt is. Ja, dat is gelukt. Dat is te zien, toch? Ja, maar Hoezo, je kent me niet daarvoor, toch? Hey, een goed Dit was een poging presentator om een bereidt zich compliment voor. te Ik heb maken. de foto's bekeken. Je kwam met bril binnen, dat kende ik Ja, nog niet. en toen zonder bril. Ja. Nee, ik heb, denk rond mijn 50ste is er ontdekt dat ik diabetes had, hoge suiker. Mijn hele familie heeft het. Dus ik geloof 85% kans om het al te krijgen, dus ik had het ook. Ik ben eerst begonnen met een pilletje, nog een pilletje, nog een pilletje. En dat gaat zo maar door. Uiteindelijk ben je aan de insuline spuiten. Eerst 1 keer per dag, toen 4 keer per dag. Zo. En vanaf dat ik insuline ben gaan spuiten, ben ik me echt heel slecht gaan voelen. Ja. Dus het is sowieso een gedoe. Dan ben ik verpleegkundige van mijn vak, dus de handelingen vond ik niet zo'n punt. Maar wel wat het met je lichaam doet. Ik heb 4 jaar lang gespoten, maar ik 4 jaar lang niet uit geweest. Niet op vakantie, geen verre reis. Ik heb echt onder een Opgesloten. steen geleefd. Ja. Eigenlijk, om het maar zo een beetje overdreven te Want zeggen. wat doet het dan met je lichaam? Je bent heel erg moe. Ja, je bent kapot. Je doet 's morgens je ogen open. Je denkt, hoe ga ik deze dag doorkomen? Oké. Dat was mijn grootste. En dat hoor ik van collega's, mensen die diabetes hebben ook. Nou, kortom, ik heb op televisie een filmpje gezien, bijna 4 jaar geleden, van Hanno Peil. Dus een beetje de voortrekker van dit hele programma, die op een gegeven moment bedacht heeft, ja, we zitten nu wel alle mensen insuline te geven, maar is dat wel zo slim om te doen? Moeten we misschien iets anders gaan doen? Een onderzoeker in het ziekenhuis in Leiden. Een diabetoloog. Een diabetoloog, Ja. een heel Diabetoloog. deskundig iemand. Ja. Ja. En die zag ik op televisie bij Nieuwsuur en mijn man en ik keken elkaar aan van dit gaat toch misschien wel voor mij werken. Ik ben Ja. meteen in de telefoon geklommen en dat was eind december. Begin januari start een groep, ik heb me gelijk opgegeven. En dat betekent in de praktijk dat je eerst 2 dagen intern met een groep, met alle deskundigen. En dat heb je bij Carolien en gedaan diëtisten. dan, hè? Nou, Carolien zat niet had in dat toen mijn nog groep, niet, zij nog zat niet. later. Ik zat in de eerste groep, dat Ja. is nu 4 jaar bijna geleden. Maar je wordt dus begeleid door een arts en diëtisten. En En hoe anders wordt jouw leven dan? Je wil het niet weten. Ja, je wil het Ja, ik wil het weten. Ja, absoluut. Nou, ik had hier 4 jaar geleden echt niet gezeten. Daar Nee. had ik echt de energie niet voor gehad. Nee, maar hoe gaat het nu? Nu doe je 's morgens je ogen open Ja. en dan? Hello world. Ja. Oh, dat wil ik ook. Ja. Nee, dat is echt geen grapje, dat is echt zo. Dat betekent in de praktijk dat ik anders ben gaan eten. Ja. Ik ben in Zuid-Limburg opgegroeid, dus ik ben opgegroeid met Limburgse vlaai in alle soorten. Ja. Nou, geloof me, dat doen ze in Noord-Limburg ook, hoor. Ja, dat is wel waar. Maar het kan erger als Oh, het. oké. Ja. Maar die pijlers die jullie noemden, die zijn voor keer diabetes om eigenlijk gelijk. Je moet echt naar die 4 elementen kijken. Ja. En ik ben begonnen aan het programma en toen spoorde ik dus nog meer dan 100 eenheden voor de mensen die weten wat het is. Het is heel veel. Ja. En binnen 2 weken was ik er vanaf. Zo.
En ik heb geen medicijnen meer, ik spuit niet meer. Ik heb minder medicijnen voor hoge bloeddruk, geen medicijnen meer voor cholesterol. Ik ben daar weer. Ja. Ja, zo simpel. Besef je hoeveel mensen in die situatie nou zitten en die misschien jou nu horen en denken van... Als ik het kan, kunnen zij dat. Ja. Ja. Het is geen dieet, het is ook geen grapje. Je moet het de rest van je leven doen. Dat betekent dat ik altijd keuzes moet maken, elke dag weer opnieuw, overal waar je komt. Maar goed, dat moest je met je medicatie ook. Nee, dan kon Nee? ik een beetje meer insuline spuiten. Oké. En dan had ik een gebakje en dan dacht ik, een beetje Hoppakee, erbij. Ja. Dus die verslaving moet je al van afkomen. Dat Ja. je bewust bent wat je eet, bewust bent hoe je slaapt, hoe je beweegt. Hoe je wordt geleerd om bewuster om te gaan met En dat dingen. leren, dat doe jij dan? Dat leren Ja, we dat onder aanleren. andere. Ja. hè? Ja. Ja. Hoe ziet zo'n programma er dan uit? Het programma ziet eruit als een eerste half jaar een heel intensief traject. En dat intensieve traject dat is dan 5 contactdagen, zoals we dat noemen. Hè, met een start tweedaagse. Hè. Dus die start tweedaagse dan krijgen mensen uitgelegd van hoe zit het met jouw lichaam. Hè, hoe werkt het systeem in jouw lichaam. Waarom reageert het lichaam van een diabetespatiënt nou anders. Waarom ben je zo moe van de huidige aanpak. Je krijgt zeg maar ook heel veel uitleg van een diabetesverpleegkundige. En die helpt mee met de medicatie afbouwen. Dat moet allemaal wel verantwoord zijn. En er zit een coach in het programma. En die coach die gaat praten over van wat zijn je doelen, waar wil je naartoe, wat zijn je belemmeringen en wat heb je nodig om daar weer stappen in te maken. Je gaat leren koken op die manier. Dat is op de andere manier. Dus je krijgt kookles, zeg maar. Ja. Met de groep wordt Ja. gekookt. Niet alle maaltijden. Een deel van de maaltijden dat verzorgt de kok op locatie. Ja. Je gaat een prikapparaatje krijgen om je eigen bloedsuiker te kunnen controleren. En je gaat heel vaak, want heel veel type 2 diabetes hebben nog geen prikapparaatje. Dus als ze nog geen insuline hebben ze dat niet. Dus die gaan dat krijgen en die gaan gewoon leren van wat is de invloed van voeding, wat is de invloed van een wandeling die ik heb gemaakt, wat gebeurt er met mijn lijf. Ja. Dus ze leren hun lichaam kennen. Er zit een overnachting bij. De tweede dag gaat het programma daar nog een stuk op door. En dan ga je terugkomdagen krijgen. Dus start tweedaagse en dan na een maand kom je terug. Ja, want het klinkt als heel intensief, Ja, die ja. eerste 2 dagen. Maar het is zo Ja. fantastisch. Ja. Ja, je ziet mensen zo opknappen alleen Ja. al. En je ziet mensen zo de kwartjes... In die vallen. eerste 2 dagen? In de Ja. eerste 2 dagen zie je gewoon de kwartjes vallen van... hé jongens, wat gebeurt hier nou? Ja. Hoe heb ik het nou altijd gedaan? En ik krijg nou tools, ik krijg nou handvaten... om het zelf anders te kunnen doen. Ja. Waarom is me dit niet eerder verteld? Hè? Dat hoor je Ja. echt wel mensen die daar gewoon ook een beetje boos over kunnen worden. Ja. En zijn er ook veel mensen die terugvallen? Ja. Ja, dat wel? Ja, daar ben ik ook eerder. Ik ben nu 4 jaar Ja. bezig. Afgelopen jaar heb ik een beetje een moeilijk jaar gehad. Dat begon dat ik prednison moest slikken voor een longontsteking. En dan gaan je waardes dus omhoog, want zo reageert je lichaam dan. En dan gaan je waardes omhoog. Denk je, nou, dat gebakje kan ook wel een keer. Ik ben nu toch... Dan kom je toch je oude patronen weer tegen. Maar ik wil natuurlijk absoluut niet weer aan de medicijnen en aan de insuline. Dus ik heb onder andere Carolien ingeschakeld van help mij even op dit traject. Er zijn natuurlijk wel ook nog steeds terugkomdagen waarbij je informatie krijgt. Maar 1 op 1 werkt voor mij dan beter. Want Carolien, jij bent gevestigd niet in Venray, Nee, ik ben gevestigd in Blerik in Blerik. en in Grubbevorst. Ja, maar even mensen uit Venray, moeten die dan helemaal naar Blerik of naar Grubbevorst? Ja, dat of zijn er is hier wel in Ja, why not? Dat doe ik ook, Grubbevorst? hoor. Ja, why not? Ja. Ja. Maar zou het ook iets kunnen zijn wat jullie in het programma... Ik noem maar wat. Jij bent gelijk aan het verbinden, dat is goed. Daar hou ik Ja. van. Ja. Maar ik ben wel benieuwd wat Carolien nou precies met die voeding nog doet. Daar Ja. wil ik nog wel iets Ja. meer. Ja, ik wou nog heel even over dat programma, die dagen afmaken. Hè, want we hadden die start 2-daagse en een terugkomdag. En dan nog 2 terugkomdagen. Dus dat zit in dat half jaar. En daarna is 1,5 jaar nazorg. Hè? Dus kunnen mensen naar ook terugkomdagen. Maar jij zegt, Maurice, wat doe je met die voeding? Ja. Die voeding is puur en onbewerkt. En dat wil zeggen, niks pakjes, niks zakjes, niks wat jouw oma niet zou herkennen als voeding. Gewoon puur. Dus je kunt 3/4 van de supermarkt dus kinderen Overslaan. beslaan, hè? Ja. Je gaat letten op minder koolhydraten, want daar kan iemand met type 2 diabetes kan die koolhydraten niet verdragen. Dus die worden Dus pasta, aardappelen, brood voornamelijk. Ja. Weglaten. Veel meer weglaten. Ja, of ik heb natuurlijk dat testapparaatje. Als ik een keer echt zin heb in aardappels, dan test ik van tevoren. Is mijn waarde oké? Dan denk ik oké, dan eet ik een keer aardappels. En dan test ik na 1,5 uur weer om te kijken wat het gedaan heeft. Ja, Ja. wat het doet. En dan denk ik, nou die aardappels ga ik niet meer doen. De aardappels gaat trouwens goed bij mij, maar pizza is bijvoorbeeld killing voor mij. Ja. Dus dat doe je dan ook gewoon niet meer. Ik ga mijn lichaam niet... En verder? En verder ga je gezonde vetten eten. Dus dat is ook voor heel veel mensen vreemd.
Iedereen is jaren bezig geweest met minder vet, minder vet, minder vet. Ja. In dit programma ga je dus wel meer vetten eten, gezonde vetten. Zalm, tonijn. Zalm, tonijn, olijfolie, goede boter. Ja, goeie botter. Roomboter, noten. Ja. Ja. Maar het zit hem echt vooral in die voeding dus. Het zit hem heel goed in die Ja. voeding. Ja. En ik snap dat jullie daar nog veel meer over Zo, willen ja, vertellen. dan Maar kun je ook weer uren. gezien de tijd. Ja, Ja. Maurice, sorry. Maar we hebben nog een tweetal gasten aan tafel. Ja. Mag ik even het bruggetje naar de Ja. twee dames aan die zijde. Mieke en Jacqueline, jullie zitten hier voor het thema, of voor het project Samen tegen eenzaamheid. Dat klopt. Wat is Samen tegen eenzaamheid? Waar komt dit vandaan? Dit komt vandaan uit de Gezondste Regio 2025. Ja, Er is een werkgroep opgericht om samen tegen eenzaamheid iets te kunnen betekenen voor mensen die dat ervaren. ja, We zijn met een groep van ongeveer 12 personen en we zijn een heel aantal keren bij elkaar geweest om te kijken wat we kunnen doen. Wat vooral opvalt is dat er heel veel is, heel Ja. groot aanbod voor mensen. Maar wat we ook herkennen, hè, Mieke, is dat er zoveel aanbod is dat het overkilt ook af en toe is. je bedoelt aanbod voor dingen die georganiseerd worden voor Klopt. mensen die eenzaam zijn. Klopt, Activiteiten om elkaar te ontmoeten of samen te eten. Er wordt veel gekookt voor eenzame ouderen. Vaak zie je dat heel veel ouderen, zeg maar, Ja. de doelgroep is. Maar je hebt ook mensen met een GGZ-achtergrond of mensen met een zeg maar lichamelijke beperking of zo. Ja. Die soms ook eenzaam zijn. Of jongeren, die zie je Ja. ook. Ja. Dus, en er is heel veel eerst gaande, maar het is ook heel erg moeilijk. Hoe krijg jij grip op eenzaamheid? Want eenzaamheid is ook een gevoel. En sommige mensen zeggen, het is heel leuk, alles wordt georganiseerd. Ja. Maar dan kom ik thuis en dan zit ik nog alleen. En dan is het nog moeilijker om dat gevoel weg te krijgen. Dus we hebben iets van, het is wel handig, daar moet gewoon aandacht voor blijven. Ja. Ja. En jullie hebben dat dus geconstateerd, dat er heel veel is, maar dat het daar niet mee opgelost is. En nu? Want wat gaan jullie dan doen? Of wat zijn de plannen? De plannen zijn om 28 januari een bijeenkomst te organiseren in regio Venray. Daar nodigen we professionals uit om met ons te sparren hoe we elkaar kunnen vinden, hoe we elkaar kunnen bereiken. Dus dat Wie is zijn wij? Hoe wij elkaar kunnen vinden? Wie is wij? de professionals inderdaad, de organisaties, de gemeente, Synthese, oudere organisaties. Iedereen die ook iets doet met eenzaamheid. Want Ja. dat het er heel veel verschillende organisaties zijn. We doen het zelf met ouderen in zorginstellingen gekoppeld aan de jeugd van een sportvereniging. Maar ook dan kom je maar 4, 5, 6 keer per seizoen bij elkaar en dan gaan ze ook weer alleen naar huis. Je ziet heel veel projecten. Bijvoorbeeld, ik werk ook in de gemeente Horst aan de Maas. Dan heb je het Samenwijzenproject en dan gaan ze bij 75-plussers preventief op huisbezoek. En dan ga je het ook hebben over hoe zit het met sociale contacten, met contacten met kinderen, met de leefomgeving, hoe zit het met financiën en dergelijke. En daar zie je dat de mensen heel erg blij zijn als iemand gewoon een keer op bezoek komt. Want ze krijgen niet altijd evenveel bezoek. En dan krijgen we ook wel het signaal dat mensen zeggen van ja... Maar Mieke, dat zie ik bij Opsporing Verzocht ook, hè? Dat de ouderen bezoek krijgen. Ja, nee, maar dat is allemaal bezoek, hè? Ja, financieel. Nee, maar dat zie je wel terug. En wij krijgen ook wel eens terug van jongeren op school. Dat ze iets hebben van ja, ik zit hier wel in klas. Of jonge mantelzorgers die zeggen iedereen gaat sporten of wat dan ook. Maar ik moet thuis wel voor mijn broertje of zusje zorgen. Of mijn moeder een keer niet kan. Dus daar hebben we ook iets van, daar moet ook aandacht voor komen. Ja. Maar willen jullie vooral dan, wat is het doel van de club waar jullie dit mee doen? Willen jullie vooral bewustwording creëren of willen jullie het probleem aanpakken? Ja, oplossen lijkt me denk ik onmogelijk. Ja, ik denk beide. Ja. Ja, een soort paraplu, zoals het mooi bij de Gezondste Regio is, om te kijken dat we een paraplu kunnen vormen waar we de aangeboden Ja, waar het, kunnen waar het aanbod koppelen zichtbaar wordt. Ja, dat je elkaar leert kennen. Maar het is inderdaad wel heel moeilijk. Het is een heel groot thema. Maar het is wel goed dat er aandacht voor is. Ja, want Mieke, jij bent werkzaam bij Synthese, hè? Dus jij doet dit beroepsmatig, neem ik aan. Maar ik weet, Jacqueline, jij bent werkzaam bij de Rabobank. Ja, klopt. Rabobank Horst Venray. Wat is dan voor jou de drijfveer om in deze werkgroep te gaan zitten? Nou, de Rabobank Horst Venray doet ook een aantal dingen ondersteunen van de Gezondste Regio 2025. En Angelique Jansen, onze directrice, heeft mij gevraagd of ik daarin wilde deelnemen. Eenzaamheid spreekt mezelf heel erg aan. Ik heb een dementerende schoonpapa, waardoor ik zie dat mijn schoonmama daardoor toch in een andere richting
Mijn moeder is haar man overleden. We pamperen ze wel, maar toch ervaren ze eenzaamheid. Ja. En dat doet me zeer. En, Precies. vandaar dat ik dit thema een heel mooi hart toedraag. Ja, en ook fijn dat we dat mogen bieden, ook als werkgever die eraan meewerkt, de ruimte beschikbaar stellen. Maar we hebben gewoon een heel mooi team met mensen die... Ik vind het echt prachtig, Rob. Ik zat vorige week, wij doen dat dus met het jeugdteam van VVV, onder 15, waren we vorige week bij Zorginstelling Crescendo in Venlo. En daar zaten dus ook mensen die moeilijk ter been waren, rolstoel, maar ook die licht dementerend zijn. En op een gegeven moment heb je dus, met muziek hadden we ook iets. En dan zijn ze allemaal mee aan het zingen. En dan krijg je zulke geweldige sfeer, krijg je gewoon kippenvel van. Maar dat herken ik een beetje in jouw verhaal ook. Ja. En mantelzorg. Ik heb nooit geweten dat het zoveel met iemand doet en dat het zo belangrijk is. Ook die helpen in de eenzaamheid. Dorpsondersteuners in dorpen die heel belangrijk. Verbindingen zoeken. Daar hebben we ook personen van in zo'n werkgroep zitten. Dus het is heel breed. Ja. Yes. En, dit is heel breed. En als ik jouw verhaal dan hoor, dan denk ik, dit is één van de verhalen. Maar volgens mij moeten er dus, ik denk hier in de zaal al ontzettend veel mensen zijn die op de een of andere manier dit herkennen. Als het gaat om eenzaamheid, hoeveel mensen, hebben jullie daar een beeld van in Venray en Horst, zijn er eenzaam? Volgens mij heeft de gemeente Horst het in beeld. Daar zijn cijfers van. Er zijn cijfers. Venray weet ik niet. Horst weet ik maar hebben jullie dat is ook niet te zeggen. Nee, maar het is wel een onderzoek inderdaad naar gestart. Ook klaar. Ja. Daarom ook dat thema is opgepakt. Ja. Hey, heel mooi thema. Je gaf al aan in januari een bijeenkomst. Klopt. Zeg nog 1 keer tegen iedereen wanneer dat is. Op 28 januari in het gemeentehuis in Venray vanaf 5 uur. Dus 28 januari, gemeente Venray, 5 uur. En iedereen die beroepsmatig met dit thema te maken heeft, kan zich bij jou melden. Het is niet alleen beroepsmatig, want ook bewonersinitiatieven die iets met ouderen doen. Die moet je mogen aanvullen. En bewonersinitiatieven. Goed zo. Ik hoor de muziek. En dat betekent dat deze eerste ronde erop zit. Dames en heren, mag ik een heel groot applaus voor al onze gasten. Dank je. Dames en heren, we gaan verder met de volgende gast hier aan tafel. Dat is eigenlijk een beetje gekoppeld aan het thema scholen en positieve gezondheid. En daarvoor nodig ik uit bij Trude en krachtige ik, oftewel Trude van Dijk en Joyce Verhaag. Die zitten hier vooraan. Welkom. Ja, Joyce, door net of die nog niet gezien Welkom. hebt. Ja. En namens Boerderij-educatie, en ik zie dat ze alle drie hetzelfde polootje aan leuk hebben. hè? Leuk. Jacqueline Kusters, Edith Weijers en Judith van Dijk. Eenheid, uitstraling. Ja, hallo. Hi. Hallo. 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 Hoi. Ja, kan nog net daar. Ja. Het publiek is ook wat braaf, vind ik, hè? Ja. Als u een vraag heeft, dames en heren, gewoon even zwaaien, roepen, dan gooit Maurice of ik die catchbox richting. Zal ik hem gewoon eens gooien, kijken wat er gebeurt? Ja, af en toe moet je ook gewoon knuppelen en de doen er ook gooien. Van? U wou wat vragen? Dat is een van de vele highs in die vraag die gaat over de sprekers die er net geweest zijn. Dus kan nog wel, eentje. Kan nog wel? Oké. Het gaat over dat laatste initiatief. Hartstikke mooi. Eenzaamheid. Tegen eenzaamheid. Tegen eenzaamheid, ja, dat zei ik ook. Maar ja. Heel goed. Ik herhaal dat. Ja, precies. In Horst is pas geleden het initiatief gestart, Eet met je hart. En dat is een prachtig initiatief. Daar gaan ze met mensen die eenzaam zijn ook samen koffie drinken of een tafel. Maar wat je nu merkt is, en dat hebben heel veel in dit soort initiatieven, hoe krijg je nou die mensen die achter die voordeur zitten en niet daar komen, hoe krijg je het niet zover dat je die wel kunt bereiken? Ja, dat is een goede vraag. Denk ik toch en volgens mij zeiden ze dat net ook, van er wordt zoveel georganiseerd, maar hoe krijgen we iedereen daar? Waar zitten die dames? Waar zijn ze heen? Hier. Ja, dit is wel een uitdaging voor Wim, onze cameraman, hoe die dat hier voor elkaar krijgt. En we zijn live. Ik geef me even, ja, ik ben nou bij jou, Mieke. Hi. Dat is eigenlijk de vraag die we onszelf ook afvragen. Ik weet dat de dorpsondersteuner uit Amerika, die zit hier toevallig ook in de zaal, die heeft ook een keer aangegeven van
Er kwam een vrouw bij ons bij een bijeenkomst en die duurde echt 3 keer voordat ze zei, ik ben ook een type die eigenlijk ook gewoon heel lang eenzaam is geweest. Ja. En toen zei hij ook van, we kwamen zo vaak die mevrouw tegen en we zagen het niet aan mevrouw. Dus het is echt wel een heel lastig iets. Dus als jij de oplossing weet, Hai, dan horen wij het graag. Maar ik denk dat het wel goed is om mensen bewust te maken van waar kun je op letten. Zijn de gordijnen vaker dicht? Of spreekt iemand uit dat hij iets mist? Of wat dan ook. Dat we elkaar helpen hierin. Goed zo, dankjewel. Hij werkt wel dus, die box. Hij werkt, hij werkt. Ja, nee, je krijgt hem nu. Nee, we gaan door met het programma, Hai. Nee, Hai niet meer nou. Precies, ik denk, nu is mijn kans. Ja, die is voorbij. Dat deed je wel goed trouwens, Rob. Dankjewel. Dit is trouwens een ronde girl power, zie ik, hè? Ja, precies. Ja, dat klopt. Ja, dat valt mij Ik op. denk, nu ga je daarop door. Nee, ja, nou... Ik was ook nog met die eenzaamheid bezig en ik zie hier alleen dames. Ik zit dus ook vaak in die zorginstellingen. Ja. En ik denk dat ik niet overdrijf als 80% daar vrouw is. Ja. Die de man al overleefd hebben. Maar In veel gevallen. We hadden net Ik maak me daar best zorgen over. We hadden net Harold aan tafel. En er komen dadelijk nog wat meer mannen ook. Maar het klopt, ja, het zijn vooral vrouwen. Maar dat maakt wat mij betreft niet zo heel veel uit, toch? Nee, we gaan door. Ja, ik was aan het wachten op de eerste vraag. Maar... Ja, we gaan met Trude en Joyce gaan we beginnen over de krachtige ik. Misschien dat jullie zelf eerst even het verhaal achter de krachtige ik willen vertellen. Joyce. Ja, krachtige ik is mijn praktijk. Ja. En Trude heeft de praktijk bij Trude. Ja. Nou, wij zijn beide integratief kindertherapeut. Ja, daar heb ik meteen een vraag. Dat klinkt mooi. Wat is integratief kindertherapeut? Dat weet u allemaal, maar ik weet dat niet. Dikke vandaan. Wat is dat? Integratieve kindertherapie richt zich vooral op het kind. Dus wij gaan helemaal uit van wat het kind meebrengt de praktijk in en daar stemmen wij op af. Dus wij vergelijken het wel eens met naar de overkant van de rivier gaan. Het kind staat aan de overkant op de oever en heeft een boodschap, zit ergens mee. En zijn wij bereid, wij zijn bereid om in dat bootje te stappen naar die overkant te varen en daar op onderzoek uit te gaan. Ja, en daarin nemen wij alles mee wat zich aandient. Dat heb je mooi uitgelegd. Je kon wel juf zijn. Ja. Dat ben je ook geweest, hè? Ja, dat klopt. Ja, heel goed. Maar hoe kom je dan op het idee om ik kan het voor me niet. Integratief kindertherapeut te worden? Hoe ontstaat dat? Nou ja, ik denk, als ik voor mezelf spreek... ik kom uit de bankwezen. En voelde al jaren, ik wil iets met kinderen gaan doen. Want ik zag om me heen heel veel kinderen die lekker in de vel zaten. Maar ook een heleboel kinderen waarvan ik ouders hoorde zeggen van... Goh, het gaat niet lekker, maar wat is er toch aan de hand? Of bij scholen hoorde ik van het is lastig om een kind... We weten niet wat er aan de hand is. We doen al van alles in de ondersteuning, maar het lukt niet. Dus vanuit zeg maar die passie van ik wil daar iets mee doen, ben ik op onderzoek uitgegaan van wat sluit daar nou op aan? Waar vind ik een therapie of een vorm van begeleiding die daarbij past? En in die zoektocht ben ik in Amsterdam terechtgekomen. Waar de Nooit academie... verkeerd. Nooit verkeerd. Lekker langs de deur, heel praktisch. Ja. Maar waar de opleiding tot de Academie voor Psychotherapie zit. En daar merkte ik van dit is wat kinderen nodig hebben. Eigenlijk wat Trude ook zegt. Het naar de overkant gaan. Ik zie nog best vaak dat we aan deze kant blijven. Dat we zeg maar vanuit hier wel kijken van dat kind zal wel ADHD hebben. Of dat kind zal wel... Ja. Of die doet wel heel boos. Gaat niet lekker. Dan moeten we een straf aan geven. Of maatregelen. In ieder geval een plakplaatje op willen we overal. Of we zien vooral het gedrag. En daar gaan we op acteren. En dat vind ik het mooie aan onze vorm van therapie. Dat we verder kijken dan dat gedrag wat een kind uit. Ja. En hoe komen die kinderen bij jullie? Meestal benaderen ouders onszelf. Of eigenlijk wel altijd. Hè? Ja. En waar ouders dan vaak mee komen is...
Het gedrag, hè, dat valt op. School heeft aangegeven van, goh, hè, jullie kind is boos of trekt zich juist terug. Ja. Soms lopen ouders daar thuis ook tegenaan. Of is het juist heel verschillend, dat op school men het gedrag wat thuis opvalt juist niet ziet of andersom. En in de kindertherapie noemen we dat de beschermer. Dat is voor kinderen een begrip waardoor ze goed kunnen begrijpen waar het over gaat. En dat is dus, wat doet het kind? Mm-hmm. En dat heeft mij persoonlijk ook in beweging gezet. Ik kom oorspronkelijk uit het onderwijs om te willen begrijpen, hoe komt het nou dat jij doet wat je doet? Daar zit een reden achter. En wij acteren vaak als omgeving op dat gedrag, maar daarmee kun je het gesprek niet aangaan. Het gaat erom wat daarachter zit. En dat is vaak een heel, heel naar gevoel. Ja. En dat is wat wij proberen in kaart te brengen. En hoe doe je dat dan met zo'n kind? Want ja, met een volwassene ga je waarschijnlijk om tafel zitten en een volwassene kan daar vaak woorden aan geven. Ja. Ja. Hoe gaat dat met kinderen? Want hoe oud zijn de kinderen? De kinderen die bij ons in de praktijk komen, zijn tussen de 4 en de 12. En ik heb ook wel een aantal pubers bij mij in de praktijk. Maar het accent ligt toch wel in de middenbovenbouw. Dus dan heb je het over kinderen tussen vanaf groep 4 tot en met groep 8. Maar hoe doen zij dat? Want ik kan me voorstellen dat voor die kinderen, die kunnen daar niet altijd woorden aan geven. En hoe komen jullie dan toch tot... Dat is ook het mooie, zeg maar, van deze therapie. Dat we niet onder een tafel gaan zitten. Want dat voelt voor kinderen ook vaak een beetje bedreigend. Want dan moeten ze allerlei antwoorden gaan geven over dingen van waarom ben je boos en hoe komt dat dan? En dat weten kinderen vaak niet eens. Hoe weet je of er iets is of dat het gewoon een etter is? En ik reflecteer gewoon naar mezelf op die leeftijd. Was jij gewoon een etter? Ik was gewoon een etter. Nou, ik had alleen maar die bal nodig en de rest interesseerde me helemaal niks. Je deed misschien etterig. Maar dat kan ook heel leuk zijn. Dus wanneer een kind... ik vind achteraf schaam ik me er echt serieus voor. Maar ik was dus gewoon niet etter. Maar ik had verder, zover ik weet, geen probleem. Nee, misschien was het er maar misschien jouw omgeving maar ik denk dat ze daar heel snel doorheen... Maar nu even terug naar die kinderen die niet alleen een etter zijn, zeg maar. Ja, wat jij vroeg, hoe doe je dat? Ja, hoe doe je dat? Als je niet in gesprek... ik ben daar heel benieuwd naar. Ga je met ze knutselen, wandelen? Een heleboel creativiteit en humor inzetten. Ja. En in ieder geval sowieso al een heleboel erkennen. Want een kind dat binnenkomt kan heel open binnenkomen en zeggen van weet je, hier heb ik last van. En daar kom ik voor. Dat zul je niet zo heel vaak treffen, denk ik. Hè? Nou, soms wel. Maar dan zijn die kinderen al best wel sterk in hun ik. Maar er zijn ook kinderen die komen binnen en die zeggen van... ik kom hier spelen en ik heb nergens last van. Ja. Nou, dan hebben wij als kindertherapeut iets te doen. Dan is het de kunst om dat waar het om gaat de ruimte in te krijgen. Ja. En soms moet je daar dan... een spel voor van de tafel afmaaien, om die boosheid in de ruimte te krijgen. Maar dan heb je wel in de ruimte waar het om gaat. Het ligt een beetje aan de manier waarop. Jonge kinderen tonen het nog vaak via de indirecte manier. Dus dan projecteer je op materialen, op knuffels bijvoorbeeld. Dan vraag je van, welke knuffel lijkt nou op dat gevoel wat jij dan hebt als jij 's avonds in bed ligt? En dan kunnen ze daar heel mooi over vertellen. Dan is het niet zo direct. Ja. Want oudere kinderen geven daar al meer woorden aan. Dus Ja, bij oudere kinderen zie je vaak dat alleen maar praten vinden ze ook niet fijn. Nee. Maar dan kun je bijvoorbeeld een spelletje tafelvoetbal of een biljart. En dan kun je tussentijd... en dat hebben jullie ook allemaal in je praktijkruimte staan? Dat hebben wij allemaal in onze praktijkruimte staan. Een overvloed aan... Ik zie Maurice al, kijk, ik wil er een keer naartoe. En voetbal. En ik was naar dat accent van Joyce. Die is echt in Amsterdam geweest. Ja. En de GS, gewoon een Horst eigenlijk, toch? Hè? Ik ben gewoon het Horstje. Ja, dat bedoel ik. Mooi Amsterdamse accent. Maar op die manier doorbreek je dan... probeer je daarachter te komen? Dat kinderen in de praktijk altijd... En bij de ene kind is dat in de eerste keer in de sessie dat we zien... Maar bij sommige kinderen is dat pas na 5 sessies. Ja. Maar dat kinderen altijd laten zien van... hier zit ik echt mee. Maar dat is vaak anders dan dat boze wat ze laten zien. Ja. Maar wat zouden jullie dan zelf nog verder willen ontwikkelen? Wat moet er gebeuren dat we meer voor kinderen kunnen betekenen? Nou, het is wel mooi dat in de eerste dingen zat het preventieteam. Ja. Wat wij ook zien is dat het vaak...
als het de nood heel hoog is, dan komen ouders van ja, ik weet het echt niet meer. Ja, te laat. Mijn kind is niet meer te houden. En je ziet dan ook wel dat ouders echt wanhopig zijn. Of bijna niet meer kunnen zien dat hun kind ook echt hele leuke eigenschappen heeft. Maar dat de boosheid bijvoorbeeld of gedrag wat ouders heel lastig vinden, dat overheerst. Vaak zeggen ze ook achteraf van waren we maar eerder gekomen. Ja. Dus die preventie, daar zeggen wij van weet je, als je dat kan doorbreken. Jij noemde het net van schaamte, schuld, hoorde ik jou net noemen. Je ziet ook vaak dat ouders het best wel lastig vinden. Van, hebben jullie daar dan heen? tot slot misschien al een kleine tip voor kijkende ouders van goh, als je dit of dit merkt, dan is het misschien toch handig om eens een keer alvast contact op te nemen. Om te komen tafelvoetballen. Ja, op het moment dat je als ouder merkt van, goh, weet je, wat doe jij nou, wat ben je aan het doen en zo ken ik jou niet. En je voelt als ouder haarfijn aan wanneer er iets niet helemaal klopt, om het zo maar te zeggen. En dat denk ik ook. Ik denk dat iedere ouder dat bij zijn kind haarfijn aanvoelt. En ik denk dat op het moment dat je het herkent, dat je het merkt, dat je al heel veel momenten daarvoor hebt gehad waarin in je onderbewuste al iets is getriggerd. En op het moment dat je dat merkt, is het heel belangrijk, denk ik, om daarover met je kind in gesprek te gaan. En dan kan het zo zijn dat hij het gaat ontkennen. Hè? Prima, dat is ook, kan een bescherming zijn in de zin van, hoef je ook niet te voelen. Hè? En erkennen. Erkennen is een toverwoord, ook in onze therapie. Ja. Erkennen van, goh, weet je wat rot voor jou? Ik zie dit en dat aan je. Precies, niet een oordeel eraan geven. Niks invullen. Stel er maar nieuwsgierige vragen over. Ben je nieuwsgierig naar wat er werkelijk speelt? Ja. Maar dat is mooi, dat mensen dit kunnen meenemen. Is natuurlijk makkelijker gezegd dan gedaan, denk ik ook in heel veel gevallen. Ja. Maar in ieder geval goed dat jullie hier ons in dit verhaal hebben meegenomen. En dat je er weer een podium voor hebt gehad. En mensen die daar meer over willen weten, die weten vanaf nu waar ze jullie kunnen vinden. Zeker. Goed. Yes. En ik snap dat jullie nog meer hadden kunnen vertellen. Dat geldt voor al die gasten, Maurice. Maar we hebben hier ook nog 3 op een rij, hè? Met die mooie 3 op een rij hebben we, Ja. Dat zijn de dames van de boerderij-educatie. 3 boerinnen. Ja. De dames van de boerderij. Ja? En wat voor boerderij? Melkveehouderij. We hebben toevallig alle drie melk. Ja. Jij hebt zo'n hele mooie melkveehouderij met zo'n hele grote melkcarousel, toch? Ja, dat klopt. Oerloog, ik ben vorig jaar met mijn zoon bij je geweest, toevallig. Nou goed, was hartstikke mooi. Heb ik ook een beetje boerderij-educatie gehad al. Ja. Maar even, boerderij-educatie, dames. Waarom? Nou, wat heel belangrijk is, boerderijen komen tegenwoordig heel vaak in het nieuws, denk ik. Hè? Iedere dag sla je de krant open. En wat ik heel belangrijk vind, is dat kinderen eens een keer op een boerderij komen voordat ze dus een beeld vormen van de media. Maar dat ze ook daadwerkelijk een keer op een bedrijf geweest zijn. En dat het natuurlijk heel belangrijk is dat ze zien dat de producten gewoon op een bedrijf geteeld worden. En dat wij ons best moeten doen om dus een gezonde liter melk te produceren. En dat dat niet vanzelf gaat. Dat we daar een heleboel voor moeten doen. Dus dat ze, als ze straks boodschappen gaan doen, als ze wat ouder zijn, dat ze er ook over nadenken dat sommige producten gezonder zijn en andere minder gezond. En dat ze dus ook bewust zijn wat er hier in de regio ook geproduceerd wordt. Dus dat vind ik wel heel belangrijk. Ja, dus het is een beetje een bewustwordingscampagne. Ja. Het woord bewustwording hoor ik vanavond echt opvallend veel. Hè? Ja. Maar het is wel ook belangrijk wat ze zegt, dat kinderen in de gaten krijgen dat als je gezond wil leven, dat je eigenlijk het boerderijleven moet kennen. Want een groot gedeelte van onze gezondheid halen we daar vandaan. Ja. En waarom moeten we dan bij jullie op de boerderij zijn? Nou, we zijn een initiatief aangesloten bij Boerderij Educatie Nederland. Dus we hebben ook een klein stukje scholing gehad. We voldoen aan een keurmerk. Ja. Dus we kunnen scholen ook een veilige en didactisch verantwoorde boerderijles bieden. Want je merkt ook wel dat lesprogramma's, scholen die zitten super vol.
Dus zomaar een leuk uitstapje, daar is vaak de tijd niet voor. Nee. Dus zo'n les moet ook wel echt leerdoelen in zich hebben die ook afgestreept kunnen worden. Nee, precies. Het moet wel ook in het programma van Ja, die van de desbetreffende school passen. En vaak gaan we ook nog wel in overleg met de docenten of de leerkracht van, nou, wat willen jullie nog speciaal behandeld hebben? Is er nog een thema wat we nog verder moeten uitdiepen? Nou ja, dus... En dat kunnen jullie allemaal. Dat is hartstikke mooi. Ja. Hoe ziet zo'n les er dan uit op de boerderij? Is dat buiten echt? Of een afwisseling van buiten en binnen? Ja, gewoon tussen de koeien en de kalfjes. Geweldig. Dat de kinderen echt kunnen ruiken en beleven van wat er gebeurt. Want de kinderen zitten toch heel vaak in die virtuele wereld met de iPad voor zich. En als ze bij ons dan ook nog eens een keer een bezem vast kunnen pakken om wat voer aan te schuiven. Of met wat stro kunnen spelen. Ja, dan zijn ze helemaal in een element. Ja. En krijgen ze ook rekenen en taal dan daar? Dat kan ook. Ja. Dus de tafeltjes leren ze tussen de koeien, zeg maar. Ja, dat kan ook. Wat ik altijd het leukste vind is, tenminste als het om Venraayse schoolkindjes gaat, is dat ze vaak een hele intense geurbeleving hebben. Ja, sommige kinderen die komen echt zo bij. En dan vraag ik altijd van, hebben jullie een huisdier? Ja, meestal hebben wel een huisdier. En als je dan vraagt over hun huisdier, ze hebben een konijn, maar die heeft ook geen eigen toilet. Nee. Dus, en als er dan een paar koeien staan, dan... Ja, of varkens. Ja. Maar dit zijn allemaal koetjes, hè? Dit zijn de koetjes, ja, maar niet alles bij boerderijeducatie is koetjes. Nee. Hey, en dan, die scholen kunnen zich dus melden bij jullie. En dan is er ook nog zoiets als een roodtour. Ja, die vind ik leuk. Vertel. Ja. Nou, die is ook wel een beetje bij toeval ontstaan dit voorjaar. Elk jaar, of nou al 7 jaar lang, is hier Smaak Venraay. Ja. Smaak-evenement. En daar is op de vrijdagochtend altijd het educatieve gedeelte. En de jaren daarvoor werden de kinderen dan met een bus rondgereden. En dan gingen ze naar een boerderij of een tuinderij. Kregen ze even een kort bliksembezoekje. Ja. Even snel wat uitleg over het product. En dan namen ze die producten mee en die gingen ze op het Schouwburgplein koken. En wij als organisatie en ook wij als educatieboeren vonden dat het ook wel eens een keer anders kon. En dat we misschien daar wel op een slimmere manier op in konden spelen. Dus we hadden dit jaar bedacht, we gaan met z'n allen op het plein staan, naast het kookeiland. Ja. En we hadden dus 7 verschillende boeren. De blauwe bessenteler, de imker, de varkensboer, de kippenboer, melkveehouderij, de groenteteler. En die kinderen die gingen boodschappen doen langs de kraampjes. Dus ze kregen even uitleg over de teeltwijze, over de productie. En ze namen in hun winkelwagentje de producten mee. Ja. En gingen vervolgens koken bij het kookplein. Dus dat was eigenlijk wel heel leuk. En dat hebben we eigenlijk zelf bedacht. Dus dat was eigenlijk wel heel Dat leuk. lijkt me heel erg praktisch, maar ze komen dan even niet op die boerderij bij jullie. Is dat niet jammer? Jawel, dat is op zich wel jammer. Maar zo'n roadtour hebben wij... we merken dat het voor scholen vaak wel een probleem is om te komen. Ja. Nou, proberen we wel steeds meer te stimuleren als je met de bovenbouw komt en je moet een paar kilometer fietsen. Wat is dat nou? Je hebt meteen beweging te pakken voor de klas. En zo gauw als er taal- of rekenen elementen ook in die les zitten, missen ze eigenlijk niet zoveel. Je ontzorgt eigenlijk in plaats van dat je belast. Ja, en ik merk dat de leerkrachten heel vaak tegenop zien om dus inderdaad het vervoer te regelen. En de laatste jaren, moet ik zeggen, zijn gelukkig al een heleboel klassen uit Venraay bij ons op de boerderij geweest op de fiets. Dus dat vond ik wel heel positief. Maar die roadtour zorgt ervoor dat je veel meer massa kan bereiken. Ja, en dat is gewoon, daar kun je veel meer scholen bereiken en ook de iets wat jongere kinderen. Ja. En ze krijgen gewoon een iets breder beeld. Wij zijn toevallig met best veel veehouders aangesloten bij Boerderijeducatie Nederland. We hebben heel weinig tuinders, jammer genoeg, in deze regio. Ik hoor een oproepje. Zo wij zoeken nog tuinders. Dat is een hele mooie tuinbouwbedrijf in Venraay. Ja. En dan kun je wel het hele pakket bieden wellicht. We zijn nog onderzoekende, hè, want zo'n tourbus komt er niet voor niks. Dus we hebben ook nog gelden nodig om dat te kunnen regelen. En iemand zal het moeten organiseren die dan meegaat. Ik heb ze al aangesproken, Rob. Ik heb net zo'n tourbus in Kerngezond gehad. Dus ik heb van Ria Joosten. Misschien kunnen we met Ria om de tafel gaan zitten. Die is lid van Boerderijeducatie. Er komt een grote glimlach. En dan die smoothiefiets erbij. En dan hebben we een fantastisch circus. Kijk, dat programma is ook alweer bijna rond. Nee, we willen vooral gewoon bewustwording creëren bij de kinderen. Dus ook wat is nou duurzaam eten? En ben bewust van wat je in je mond stopt.
En ja, je mag best genieten, je mag best wel eens af en toe wat ongezond eten. Maar als je wel bewuste keuzes maakt, dus inderdaad van gezonde voeding, dat je ook weet wat gezond is. Helemaal goed. Wat voor reactie krijgen jullie terug van de kinderen? Wat voor reactie krijgen jullie terug van de kinderen? Oh ja, meestal super enthousiast en moeten we nou alweer naar huis. Ze komen zo binnen en ze zijn niet van het erf af te slaan. We willen graag nog een keer terugkomen bij jullie komen wonen. Dat hoor je ook. We willen bij jullie komen wonen. Kijk eens aan. Ja, ik hoor dat Wiek alweer bezig is op zijn gitaar. Doet hij hartstikke goed. Dat betekent dat we hier gaan afronden. En ik vraag weer een daverend applaus voor jullie allemaal. Dank jullie wel. Thanks. Wij gaan ronde 3 doen. Ja, maar even daarvoor nog even alvast een paar kleine huishoudelijke mededelingen. Anders weet ik dat ik dat dadelijk ga vergeten, Maurice. De dames van Keer Diabetes 2 Om, die wilden nog heel graag dat we even zouden vermelden dat er een informatieavond komt op 11 december. Wanneer? In Venlo. En waar in Venlo? Want Venlo is nogal groot, hè? In het stadskantoor. Heel goed. Er liggen ook nog folders, hè, als mensen informatie willen. Dus dat was 1. Verder hebben we nog hapjes, hè? Ja, de educatieboerderij, hè, de dames. Er zijn hapjes straks, hè. Melk, zuivel, een dessertje. Ja, bitterballen. Nee, hè? Geen bitterballen. Ja, jij hebt het vanavond niet begrepen. Dat kan. Champignon bitterbal of zo. Ik weet het niet. Nou ja, goed. Ja. Maurice, aan jou. Ronde 3. Thema ontwikkelingen in de regio. We hebben dadelijk 2 onderwerpen. Café Integratia en de Groene Stad. Voor Café Integratia nodig ik graag aan tafel uit Leo Philipsen uit IJsselstein en Damian Kaminski. Kijk. 2 mannen met een baard zijn dat. Ja. Zizi Top. Hey Damian. Dzień dobry. Hey. Hallo. En dan hebben we het over de Groene Stad, het belang van groen. Carolien Michels. Hey. Ja. Dag Carolien. Welkom Carolien. Neem plaats. Oh, je mag ook bij mij op schoot. Nee. Op de slup, zeggen ze hier. Dat is Venlo's, toch? Of is dat ook dat zeggen we hier. Venlo's? Zeggen we dat ook, ja. En Leo Philipsen zeggen we ook Flipsen. Ja. Hè, Leo? Ja. En Damian, hoe zeggen jullie dat? Damian. Gewoon? Ja. Gewoon Damian Kaminski. Mooi, geweldige baard heeft hij, hè? Ja. Hey Damian en Leo, jullie zitten hier namens het initiatief, ook vanuit Samen voor de Gezondste Regio, de maatschappelijke agenda van de Rabobank. En dan gaat het over het initiatief Café Integratia. Wat is dat? Nou, Café Integratia, dat is een samenwerking tussen Nederlanders en, dan moet ik eigenlijk de nieuwe naam benoemen, hè? Internationale werknemers. Maar ja, is dat een nieuwe naam? Ja, in dit geval richten we ons toch nog met name op de Poolse migrant. Hè? Ja. En met als doel om de integratie, met name, wederzijds te stimuleren. En hoe doen jullie dat? Nou, met koffie, wat Poolse koekjes en bitterballen. Hey. Dat zei je net, toch? Ja, ik ken die bijeenkomsten, dus dat scheelt. Geen bier? Geen zwaardere alcohol? Na de afloop, weet je, nou, geen zwaar alcohol, maar de afloop bitterballen, wat kaas en bier, dat hoort erbij, toch? Ja, absoluut. Dan gebeurt de echte integratie. Ik bedoel, we hebben wel zeker een avond, leuke, informatieve avond. Daar wordt echt altijd een spreker uitgenodigd, dat is de officiële gedeelte. Dus iedereen krijgt wel wat bagage mee, eigenlijk qua informaties. Maar daarna, we hopen eigenlijk dat mensen blijven even hangen en wel ideeën uitwisselen. Dat is het eigenlijk. Ja. Dus jullie faciliteren de ontmoeting? Ja. We komen echt vaak mensen tegen die zeggen van, joh, ik zou graag wel met mijn buurman eventjes een praatje doen, maar hoe doe ik het? Ja, gewoon ga maar aanklopen. Nou, eigenlijk, er is geen mogelijkheid. Ik vind het raar. Nou, laten we dat doen. Laten we de koffie op de tafel zetten en ja, zodoende. Ja, want Café Integratia, dat zijn dus bijeenkomsten waarin
Nederlandse mensen en jullie richten hier dan op de Poolse arbeidsmigranten, die worden bij elkaar gebracht. En dan? Het is geen vast café, toch? Of wel? Nee, het is wij zitten iedere keer op een andere locatie. Ja. We hebben er nou 2 hebben we er alvast georganiseerd. De eerste viel qua opkomst wat tegen, maar dat was ook nog een avond dat de voetballer was, hè, dus dat is een beetje ongunstig. En het tweede... Maar even, wat valt tegen dan? Hoeveel mensen waren er? Nou, toen waren we met 30 mensen, maar het tweede integratiecafé in Meerlo, dat was gewoon een gigantisch succes. Er waren met 80 mensen, waarvan ongeveer 40 internationale werknemers. Hè. Nee, maar ook in dit geval internationaal. Hè. Ja. Het waren niet alleen mensen vanuit Polen afkomstig, maar ook nog uit Syrië, Bulgaren. En zo, dus het was een heel gevarieerd gezelschap. En is de voertaal dan Engels? Nee. Gewoon Nederlands? Ja. Oh, kijk, dat is integratie, ja. Nou, nee, luister, wij gaan er eigenlijk van uit. Wil je goed integreren, dan moet je in feite de taal beheersen. Hè. En dat is ook voor ons wel een reden dat we zeggen, we focussen ons voorlopig eigenlijk eventjes toch met name op de mensen die uit Polen komen. Omdat dat al een hele grote groep is, daar kun je ook daadwerkelijk iets mee opzetten. Maar de voertaal is dus gewoon wel Nederlands? Ja. Maar kom je er dan ook achter dat iedereen dan... verstaat iedereen het goed? Of hoe werkt dat? Nou ja, laatste keer was wel een klein probleempje. Mensen waren echt enthousiast, dus er was echt heel veel gesproken. En heel snel. Dus een paar mensen hadden van, joh, wat ging het over? Hè? Ja. Maar ik moet zeggen dat 80% van de mensen hadden zeker alles goed begrepen. Dus dat was dus het merendeel heeft het wel begrepen. Maar even zo'n avond waar je zegt, bestaat eigenlijk uit 2 delen. Hè? De tweede helft is het netwerken aan de bar met een drankje erbij en zelfs een bitterbal. Ja. Maar het begint met een officieel deel. Hoe ziet dat officiële deel eruit? Nou, als een voorbeeld kan ik geven. Vorige keer hadden we een wijkagent uit Venray uitgenodigd. Ja, een wijkagent, ja. Dus dat was wel vrij confronterend. Hè? Want dat zijn wel culturele verschillen. De politie in Polen is vrij autoritair. Dus toen zagen mensen die 3 stoere politieagenten naar binnen treden. Ja, je kucht er nog een beetje bij. Hè? Hij wordt er nog niet goed van. Dat was even stil, laten we zo zeggen. Ja, maar toen mensen beginnen met elkaar te praten. En eventjes vertellen, wat doen de politieagenten hier in Nederland? Wat is de stijl? Wat zijn er eigenlijk hiervoor? Ja. Toen was er, wacht eens even, dat is wel... Ja, dus dat is dan mooi om te zien dat die 2 elkaar dan daar vinden. Hè? De wijkagent en de Poolse arbeidsmigrant. Dus en wat zijn dan de vragen die spelen bij Leo, wat was de nieuwe naam? De nieuwe werknemers? Nee, de internationale werknemers. Welke vragen hebben zij dan voor zo'n politieagent? Ja, dat was een beetje een prijslijst, eerlijk gezegd. En dan zeg ik, wat kost... Hè? Oh, wat kost die bekeuring? Wildplassen. Ja. Maar zijn de bekeuringen hier hoog ten opzichte van Polen? Of? Jawel, dat is zeker zo. Dat is gewoon niet te hard rijden. Hè? Simpel is dat, toch? Maar in Polen haal je niet in je hoofd om... Ik ben een paar keer in Krakau geweest. Daar moet je niet iets op de grond gooien zomaar. Nee, daar zijn ze toch wel wat netter opgevoed. Nou, de opvoeding is... het is hetzelfde opvoeding. Dat is alleen maar... ik heb een idee dat dat bij heel veel Nederlanders gevonden bewustwording. Eigenlijk de imago van de gemiddelde Pool is niet helemaal terecht. Dus, hoe bedoel je? Leg uit. Nou, er zijn heel veel mensen die hebben echt heel negatieve beeld van de Poolse... internationale arbeidsmigranten. Precies. Dus ja, daarom hebben we gezegd van, joh, er is echt een grote groep van Polen die hier al een tijdje woont. En het maakt niet uit hoe lang wonen hier of niet. We zijn een beetje, niet een minderheid, maar de slechte daden zijn vaker in media's, of juist wordt vaker over gesproken, maar juist over de goede daden, eigenlijk, dus de mensen die eigenlijk positief zijn, dat wordt echt niks over gezegd. Ja. Dus dat is het. Maar in Café Integratie is vooral oog voor die positieve inslag. Juist. Maar ik kan me ook voorstellen... er nog steeds over op. Want jullie zijn met een hele grote groep Poolse arbeidsmigranten, zoals mooi. Voelen ze dan ook nog wel de noodzaak om Nederlands te leren? Jazeker. Want je bent onder elkaar vaak. Dan is het toch gewoon Pools. Nou, ja, dat is wel misschien makkelijker thuis. Hè? Maar als je naar buiten gaat, als je naar buiten... Kijk,
hebt misschien taal niet echt nodig voor je werk, maar leven is niet alleen maar gebaseerd op je werk. Dus ook op je sociale contacten. Kwaliteit van het leven is niet gebaseerd op werk. Hè? Dus eigenlijk als je naar buiten wilt gaan, wil je gewoon een normale leven voeren. Dus moet je toch met mensen van buiten echt gesprekken voeren. Hè? Dus we praten nu echt over kwaliteit van het leven. Hè? Ja. Ja, nee, ik ben blij dat jullie hebben nu 2 bijeenkomsten gehad. Hè? De eerste waren er een kleine 30, de tweede bijeenkomst 80. Wanneer is de volgende? Die is in Brugske op 13 februari. Ja. En dan zitten er 160. Wanneer? We denken niet dat we gaan verdubbelen, maar we gaan wel die kant uit. We zijn werkelijk, als we zien, hè, na ieder integratiecafé vragen we ook gewoon heel netjes aan de mensen, willen je e-mailadres achterlaten. Dus we zijn een heel bestand aan het opbouwen. En als die mensen enthousiast zijn, laten ze dat heel graag achter. En de realiteit is gewoon dat 80% van de mensen laat gewoon een e-mailadres achter. En die willen heel graag uitgenodigd worden voor het volgende integratiecafé. Ik zie een handje in de zaal. Ja, ik zit... Oké. Oei, wat voel jij hard. Strak in het paasje, toch? De vraag is eigenlijk, mag ik ook komen? Mogen niet-immigratiemensen, moeilijke naam, mogen die ook komen? Integratie komt van 2 kanten, dus iedereen is van harte uitgenodigd. Ja, zeker. Ja. Oké. En dat weet ik genoeg. Ja, dus... Maar wanneer was het nou? 13 februari in het Brugske. Ja, juist. 13 februari. Maar even, het doel is niet alleen maar die bijeenkomst. Wat is het achterliggende doel van Café Integratia, Leo? Wat willen jullie bereiken? Ja, wat willen wij bereiken? We willen het echt heel professioneel aanpakken. Hè? We zijn bezig om een compleet businessplan uit te werken. En ook met alle toeters en bellen die we nodig hebben. En afgelopen maandag zaten we nog aan tafel. En het enthousiasme van die mensen, hè, dan denk ik gewoon van, ik ga gewoon meedoen. Hè? Van, dit gaan we zo oppakken. En hun hebben werkelijk de ambitie, als dit concept slaagt, gaan we het gewoon landelijk uitrollen. Punt. Een businessplan begint met een doelstelling. Wat is de doelstelling? Nou, de doelstelling is om zoveel mogelijk mensen te laten integreren. En integreren doe je samen. Hè? Dus dat is leren van beide culturen en ook met normen en waarden en respect. Hè? Dat staat bij ons heel hoog in het vaandel. En ik vond het ook heel mooi dat die agenten, de laatste bijeenkomst ook zo mooi zeiden van, luister, die vooroordelen, hè, dat is gewoon helemaal niet terecht. Want wij hebben juist met die doelgroep absoluut niet meer werk als met de gemiddelde Nederlander. Dus allemaal die vooroordelen die iedereen maar heeft van op weet ik veel wat allemaal. Ja, ik ben me er niet zo van bewust dat we vooroordelen tegen de Poolse arbeidsmigranten hebben, maar blijkbaar dus wel. Ja, ik kan er kort over zijn. Ik ben al heel lang eigenlijk met de arbeidsmigrant begaan. En zo gauw als we het over huisvesting hebben, dan gonst het weer van de vooroordelen. En dat raakt mij iedere keer weer. Dan denk ik van, jongens, waar zit hem dat nou in? Hoe komen we daar vanaf? En dat is voor mij eigenlijk ook een beetje de drive dat ik gezegd heb van, goh, wij gaan gewoon met die groep mensen aan de slag. Ik wil ermee werken en dan kunnen ze gewoon laten zien dat het anders is. En Damian, wat maakt nou dat dit initiatief ineens zo succesvol is? Want er is al zoveel gepraat over deze problematiek. Ik denk dat zijn niet wij. Wat maakt het zo succesvol is eigenlijk behoefte erop, denk ik. Is de behoefte eigenlijk. De behoefte. Ja, precies. Er is echt behoefte. Dan is het echt. Er zijn mensen die willen echt graag met, van mijn afkomst, maar heel van welke afkomst, die willen graag eigenlijk met buurman aan de tafel. Ja. Maar goed doe ik het. Dat is het eigenlijk. De behoefte bestaat. Hè? Ik heb nog één vraag aan Damian. Ik heb ook 5 jaar met een Poolse samen gewoond. Hè. Waar is lekkerder vlees, in Polen of hier? Ja, als je praat over biovlees, dus mag ik zeggen dat is wel in Polen, echt. Ja. Maar als je naar een goede slager gaat, die heb je ook daar, hè? Ik heb daar de dunste kipfilet ooit gegeten. Hier zijn ze wat dikker, hè? Beetje. Maar die was, ik bedoel dat positief, daar zat smaak aan. Dat was echt fantastisch. Maar je mag ook niet de appel met peren vergelijken. Dus, Appels, dus ik bedoel heel veel mensen proberen vergelijken een vlees uit Nederland, uit de supermarkt, en in Polen voor een slager. Dus... Ook dat is waar. Je hebt gelijk. Nou ja, na dit vergelijkend ware onderzoek over vlees, dames en heren, sluiten we dit onderwerp nu toch af. Want ik hoor Wiek alweer tengelen. Dank jullie wel. En 13 februari, misschien komen deze mensen ook wel allemaal. Ja. Wie zal het zeggen? Heel graag, ja. Voor die bitterballen. Goed, we gaan nu toch over naar de dame aan deze tafel. Ja, Carolien, je denkt misschien, god, mag ik ook nog? Ja, tuurlijk mag je. Want Carolien,
Jij zit hier namens het project, zeg ik dat goed, is het een project De Groene Stad? Het is geen project meer. Het is ontstaan uit een projectvorm, Ja. De Groene Stad. Het zijn eigenlijk de LTO, Land- en Tuinbouworganisatie van Nederland, heeft samen met Antos en Royal Flora Holland, dat zijn 3 grote belanghebbende partijen, samen bij elkaar gezeten en gekeken van groen is eigenlijk een luxe, werd gezien als luxe product. Ja. Maar het heeft veel meer toegevoegde waarde op ons leefmilieu en de gezondheid. Maar er zijn geen feiten van. Dus de Groene Stad is de Groene Stad opgericht samen. En is gaan kijken van we gaan eens onderzoeken waar zitten nou echt de positieve elementen in groen en wat kunnen we eruit halen. Ja, even, want waar heb je het nu over groen? Heb je het over bomen, struiken, Allerlei. plantjes? We hebben het over binnen- en buitengroen. Dus het is echt de Groene Binnengroen? Stad. Ja, ook binnengroen. Wat is binnengroen? Een kamerplant. Je hebt de planten in huis. En planten zuiveren de lucht. Ik ben een man, hè? Dus het is heel simpel. Maar de Groene Stad, de naam werkt een beetje verwarring op. Ja. Want mensen denken aan een stad. Ja. Daaruit is het eigenlijk ontstaan. Want een beetje het Floriade gevoel, vanuit daaruit is het overgenomen. Ja. Maar het gaat steeds verder. Dus we zijn eigenlijk bezig met binnen- en buitengroen. Maar hoe kan groen dan zorgen voor een betere gezondheid? Ja, op heel veel manieren. Groen geeft heel veel rust. Het maakt mensen wat plezieriger. Mensen bijvoorbeeld met een burn-out worden echt naar buiten gestuurd. Ga de natuur in, want daar word je rustig van. Toen zijn er ook onderzoeken geweest naar in de ziekenhuizen bijvoorbeeld. Iedereen kent wel, misschien iedereen wel in een ziekenhuiskamer geweest. Als je daar ligt, het is heel saai, wit. Je hebt niks naar te kijken. Nou is er bewezen als mensen uitzicht hebben op een tuin en wat kamerplanten in het ziekenhuis in het kamertje hebben, dat het herstel met 10% wordt verkort. Ja. En ook de pijnstillers nemen 30% af. Dus mensen ervaren ook echt daadwerkelijk onbewust of bewust die rust. Dus door meer groen bereik je dit. Ja, dat is het effect. Het is heel eenvoudig om dit te bereiken. Ja. Vandaar ook dat we steeds meer kantoorpanden zien waar het gewoon groen kijkt. Ja. Heel mooi voorbeeld het stadskantoor in Venlo. Ja. En dat is ook het mooie van het stadskantoor. Daar zijn ze al vooraf gaan kijken wat groen kan doen. Ja. Dus vooraf aan een project zijn ze al het groen gaan integreren binnen en buiten. Ja, even voor de mensen die het stadskantoor in Venlo niet kennen, kun je eens een beetje omschrijven hoe dat gebouw er dan uitziet? Ja, je ziet al als je het aankomt rijden vanuit Blerik naar Venlo. Dan staat een heel groot gebouw met alleen maar één groene wand. Ja. Met allemaal planten tegenaan. En binnenin zie je overal groen om je heen. Die ambtenaren komen daar echt tot rust. Nou, als het goed is, worden ze ook een stuk productiever van. Nou, ik moest hem inkoppen, sorry. Maar behalve, want we hebben het nu over kantoorpanden. Maar wat kan de gewone man in Venray, in Horst, mensen die nu naar de tv kijken, wat kunnen zij doen? Ja, je kunt het op allerlei plekken integreren. Dus bedrijven zorgen dat je gewoon veel meer groen hebt in je kantoor. Want het zuivert de lucht, mensen worden dus echt productiever van. Ja. Het stimuleert je creativiteit. Ja. En mensen hebben ook, het is ook voor je gezondheid. Mensen ervaren niet meer dat stressige gevoel van ik moet dit af. En het klopt volgens mij ook, tenminste daar heb ik wat van gehoord, gelezen en gezien. Als je je ziet tegenwoordig heel veel tuinen, heel veel steen. Ja. Nu ook met de opwarming van de aarde. Afgelopen jaar hadden we af en toe van die dagen dat het 40 plus was. Dan is groen in de tuin, dat zorgt voor verkoeling geloof ik. En, verkoeling, en dat is een hele belangrijke, want een boom kan wel... Als je heel veel groen hebt in je omgeving, kan het wel 2 tot 5 graden schelen in je huis qua warmte. Dus je kunt erover denken, de airco is een stuk minder nodig, je hebt veel minder energie nodig. Ja. Dus, ik zie Leo knikken, die heeft volgens mij heel veel groen thuis dan. Nee, het spreekt me enorm aan. En ik ken ook Operatie Steenbreek. En die zijn ook bezig eigenlijk met die hele klimaatadaptatie. En daar sluit dit project gewoon haarfijn op aan. De provincie zal ook bekend zijn in Limburg. 1 boom per inwoner willen ze eigenlijk subsidiëren. Hè. Dus het is denk ik hot op dit moment. Ja. En wat doen jullie eraan om mensen, bedrijven aan het groen te krijgen? Ja, wij proberen echt mensen te verbinden. Dus we hebben heel veel kennis in huis en die kennis willen we ook delen. Zodat ook vooral de bedrijven ook zich realiseren van groen is niet alleen maar mooi en leuk, maar het heeft ook echt effect op de mensheid, op de collega's, op iedereen. Op de zorg, op scholen bijvoorbeeld. Ja, dan krijg je altijd die geldvraag. Hè. Hoe kan groen
Want daar hebben jullie ook al over nagedacht. Hoe kan groen geld opleveren? Ja, het ligt er op welk aspect je bijvoorbeeld naar de zorg kijkt. Wat ik al dat voorbeeld aangaf van die ziekenhuisbedden. Sneller, beter. Je hebt veel verkocht. Als je niet gaat tellen hoeveel daarop bezuinigd. Het zijn eigenlijk allemaal indirecte kosten. Het energieverbruik. Dus als je heel veel grote bomen om je huis hebt staan, of heb je minder airco's of energieverbruik nodig. Voor in de gemeentes, als er heel veel groen wordt aangeplant. Het rioleringssysteem kan weer aan. Sommige steden moeten echt riolering gaan vervangen. En dan zijn ze eigenlijk nou al aan het kijken om meer te planten. En zodat ze niet aan die riolering hoeven te komen. Zodat eigenlijk een volwassen boom kan bijvoorbeeld 40.000 liter op 1 dag absorberen door bladeren, wortels, alles. Dus als je echt een hele grote boom hebt, kan er ook heel veel mee gedaan worden. En je zegt mensen zijn productiever als ze in groen werken. Ja. Dat verdien je ook geld. Ja, het brengt mensen wat meer ideeën. We hebben een vraag. We hebben een vraag hier. De gezondheidsmaker zelf, daar komt hij. Zo. Carolien, wat mij zo bezighoudt, je praat er met zoveel vuur over. Waarom inspireert jou dat zo om daar met zoveel mee aan de slag te zijn? Nou, we hebben zelf thuis ook een boomkwekerij. En, we hebben zelf maar dat mag. In Heide, hè? Ja, in Heide, ja. Je vroeg net hoe is er geld mee te verdienen. Dus was een voorzet. Nee, maar ik vind, vroeger wou ik namelijk nooit in het bedrijf verder. Dan dacht ik, bomen, ik ga wel iets anders doen. Ja. Maar ik besefte eigenlijk wel dat ik het heel leuk vond om buiten te zijn. En uiteindelijk dacht ik, er is toch helemaal geen mooier product als een boom. Je wordt er vrolijk van, je hoort de vogeltjes fluiten, de insecten vliegen rond. En ik word er heel vrolijk van. En dat wil ik ook graag overdragen naar andere mensen, die ook die positieve elementen hebben. Ja, dat lukt wel, want je straalt wel passie uit. Ja, dus wil je net als Carolien zijn. Veel bomen, veel groen, hè? Ja, heel goed. Ik zie daar nog... nou kunnen we wat verder gooien. Hier zit ik op te wachten. Daar komt hij, hè? Nou, zo. Ik heb een vraag, maar aan Café Integratie, als dat kan. Dat kan. We hebben een praktijk en in onze praktijk komen ook veel nieuwkomers of internationale medewerkers. En dat zijn veelal ook Polen, maar ook mensen uit Somalië en Syrië. Wij noemen ons financiële huisarts. Wij proberen mensen financieel gezond te houden. Maar er zijn ook veel Polen die hard moeten werken, niet altijd het meeste loon verdienen. En er zijn er ook verschillende die echt in de schulden komen. En wat ik merk is dat het op het moment dat ze dus niet zijn geïntegreerd wat betreft de taal, dat het heel moeilijk is om die mensen te helpen. Dan komt het wel voor dat er soms een andere Pool vertaalt. Maar dat kost geld. En ik heb nu een aantal situaties waarbij deze mensen dus ook die Poolse tolk niet meer kunnen betalen. En ik vroeg me eigenlijk af in hoeverre jullie café daar iets in kan betekenen. Hè? Dus jullie hadden het over een beleidsplan of een businessplan. Is dat iets wat de aandacht zou kunnen krijgen? Nou, in zoverre wij in Peel en Maas bijvoorbeeld en ook in Horst en de Maas, daar hebben ze informatiepunten en datzelfde willen wij in Venray ook gaan realiseren. Met name dus ook in meerdere talen informatie aan te bieden, dat het gewoon mensen laagdrempelig en niet meteen de portemonnee hoeven te trekken als ze op de een of andere manier informatie willen krijgen. Maar dat er gewoon ook tweetalig, zoals wij nu ook de uitnodigingen uit de deur doen. We doen ook alles nog in het Nederlands en in het Pools. Maar ook vooral documentatie dat die gewoon op een gemeentehuis of op een informatiepunt gewoon beschikbaar is. Ook met handleiding van wat moet je doen als je gezondheidsproblemen hebt. De politie vroeg er ook al naar van, is er geen tweetalige folder? Dus wij moeten vooral ook heel veel nog communiceren en vooral aandacht hebben voor documentatie in meerdere talen. Want dat ontbreekt gewoon, want mensen weten ook heel vaak de weg niet. En dan loop je ook vaak het risico dat je inderdaad bij bureaus terechtkomt die meteen geld vragen voor wat voor een advies dan ook. En dat zijn mensen die kunnen dat vaak dan al niet meer betalen. Dus het heeft wel de aandacht. Oké. Dank je. Dan mag je hem teruggooien, hè? Komt ie, hè? Hey. Ja, ook nog een trapje hier. Zo, ik heb hem, Maurice. Ja, Carolien, toch weer even terug naar jou. Is er nog iets waarvan jij zegt, dat hebben we nog niet besproken, maar dat wil ik absoluut nog wel vertellen over die groene stad? En vooral, we zijn eigenlijk een soort verbindende factor. Ja. Dus als je vragen hebt van, hoe kan ik weer aan de slag? Ik heb ook wat factsheets bij, dus
de website op de www.degroenestad.nl. Ja, dus kun je op het internet, kun je heel veel informatie vinden. Ja. En we willen eigenlijk vooral mensen inspireren om dat te gebruiken en Ja. mee te nemen in hun eigen bedrijfsvoering. En je wilt ze vooral ook bewust laten worden. heel bewust. Want dan willen we allemaal die ervaring. Helemaal goed. Dan moet ze toch zelf langs gaan, denk ik. Ja. Dan komt dat vast. Dan is dat inspireren al gebeurd. Goed zo. Hey, ik hoor achter mij onze Wiek weer. Tikkel de tokkel. Och, dat is Wiek. Ja, daar zit hij weer, hè? Jazeker. Dat doet hij lekker, hè? De derde ronde zit erop. Ik bedank jullie voor het aanschuiven. En, ook weer een groot applaus voor onze gasten. Dank jullie wel. Goed, ronde 4. De ronde 4, dat is de laatste ronde. En dat vind ik ook wel een mooie, ook weer een bijzondere ronde, een verbindende ronde. Want we zitten hier onder de vlag van de gezondste regio. Maar dan heb je in Venray en Horst ook nog de maatschappelijke agenda van de Rabobank. Die heet Samen voor de gezondste regio. Ja. En dan heb je nu ook nog de 8 gemeentes in Noord-Limburg die samen investeren in de gezondste regio. Ja, uiteraard. En namens die 3 partijen zijn hier Tom Roefs, gezondste regio, Angelique Jansen, Samen voor de gezondste regio, en wethouder Jan Lonen als voorzitter van de regiegroep. Zeg ik het zo goed, Jan? Anders verbeter je me dadelijk maar gewoon. Van investeren in de gezondste regio. Kom naar voren, geef ze een groot applaus. Yes. Tom. Hi. Hallo. Goedenavond. Hi. Voorzichtig. Ik zie van. Dat deed jij goed, Rob. Dat heb je vaker gedaan. Het was echt uitmuntend. Ik heb deze mensen wel eens eerder ontmoet. Ja, ja. Wel eens, hè? Ja. Dat klopt. Ja. Ik weet eigenlijk al heel veel. Dus het is zo leuk als jij dan begint met die vragen. Ik ken er van deze 3 eentje heel goed. Dat is Tom. Ja. Daar wil ik mee aftrappen. Om het in voetbaltermen... Hij is voor Ajax, dus dat maakt verder niks uit. Maar om het in voetbaltermen te houden. Tom, gezondste regio 2025. Hoe staat het ervoor? Nou, het staat er eigenlijk heel erg goed voor. Maar dat is eigenlijk een overbodige vraag. Als je goed op hebt gelet wat er vanavond allemaal gebeurt. Dat is waar. waar. Staat er heel goed Absoluut voor. waar, Dat staat er ja. heel erg goed voor. Nee, we zijn in... velen zullen dat weten, maar een aantal ook niet. Dus ik herhaal het toch even. In 2015 met een aantal mensen bij elkaar gaan zitten. In de periode na de Floriade. Dat we eigenlijk op zoek waren naar een ambitie voor deze regio. Waar we ons in kunnen herkennen, maar ook in kunnen etaleren. En zelfs, als je de gezondste regio wil zijn, dan ben je beter op dat gebied dan andere regio's. En daar wilden we ons met een aantal mensen voor inspannen. We hebben altijd geredeneerd vanuit de regio. Maar omdat wij wel voorzagen dat het gelijk beginnen voor de hele regio enorme uitdaging was, zeker op dat moment, hebben we ons eerst beperkt tot Horst en de Maas. Niet omdat het de belangrijkste gemeente of de belangrijkste plek is, maar dat was nou eenmaal de plek waar een aantal van de initiatiefnemers wonen, werken, recreëren. En dat was voor ons een prima plek om te beginnen. En we zijn nou heel erg blij, op terug te komen op de vraag van waar staan we nu, dat we eigenlijk die regionale doorbraak, dat we die nu gaan maken. Ja, want het is begonnen in Horst, hè, zei je. Ja. We zijn nu dus 4 jaar verder. Hoe groot is die gezondste regio inmiddels geworden, Tom? Ja, dat is lastig uit te drukken in een getal. Want jullie gebruiken het woord bij schering en inslag, dus ik mag nu ook zeggen, de bewustwording. Die dringt langzaam, maar zeker bij iedereen door. Maar het is niet alleen zo dat er onder de vlag van de gezondste regio allemaal in één keer gezondste initiatieven en nieuwe initiatieven ontstaan. Want er waren natuurlijk al heel veel. Ja. Wat is jullie rol daarin dan, de gezondste regio? Verbinden, faciliteren. Podiums geven. Podia. Dit is het X'te gezondheidscafé wat we inmiddels organiseren. Maar ook, zoals we het ooit zo mooi benoemd hebben, beïnvloeden van toevalligheden. Want als al die mooie initiatieven van elkaar geen weten hebben wat ze doen en wat er gebeurt, dan kan het alleen maar ontploffen in positieve zin op het moment dat we die met elkaar in contact kunnen brengen. Ja. En dat is eigenlijk wel datgene wat wij als centrale club voor ogen hebben.
En als je zegt van hoe groot is dat nou, of waar staan we dan nu? Maar is die ontploffing al geweest? Of zijn het nog kleine explosies? Nou, wij ontploffen met enige regelmaat, moet ik zeggen. De grote ontploffing die gebeurt volgende week. Aha. Ja, dan knallen we door. Ja, nu worden we wel heel nieuwsgierig. We zijn live, Tom. Ja. We zijn live. Nou, maar ik wil niet het gras voor de voeten van mijn collega-sprekers weg. Ja, dan gaan we eerst even naar Angelique. Om even de chronologische volgorde. Overigens, dat gaf je zelf al aan. Eerste café in Venray, dus dat is ook al... een ontploffing. Vanuit Horst naar Venray. Dus op zich al knap, toch? Ja. Maar heel fijn en ik ga ervan uit dat dit niet de laatste zal zijn. Dan. Nee, dat is zeker niet de bedoeling. Goed zo. Ja. Gaan we even naar Angelique. Angelique, jij zit hier als directrice van de Rabobank. Wat is jullie rol in dit verhaal? Want jullie hebben een maatschappelijke agenda met de naam Samen voor de Gezondste Regio. Ja. Ik zal proberen kort te vertellen. Het initiatief waar Tom op duidde, daar werd gevraagd van, goh, willen jullie als Rabobank meedoen? En dan als founding father. En ik moet zeggen, mijn voorganger is daarop ingestapt. En toen ik directeur werd bij Rabobank Horst Venray, toen dacht ik van, maar wat kunnen we daarmee? Hè? Verbinden en faciliteren en participeren. En dat was in het begin best lastig en ook zoeken voor ons als Rabobank. Maar toen kregen we de strategie, de wereldwijde strategie van de Rabobank, Growing a Better World Together. En toen dacht ik, nou, als we die nou eens kunnen vertalen gewoon naar ons eigen werkgebied, Horst Venray. Want toen zijn we begonnen met onze ledenraadsleden, dat zijn 30 ledenraadsleden, hebben we gevraagd van, joh, maar wat vinden jullie nou belangrijk? Een aantal thema's. En daar kwamen 4 thema's uit. Dat is food en agri, jongeren aan ons binden, ondernemers helpen groeien en langer zelfstandig wonen. Nou, toen hebben we gekeken van, ja, maar wij willen daar een aantal initiatieven onder koppelen. Maar die willen we wel gevalideerd hebben. Dus we hebben onderzoek laten doen. Eigenlijk al het bestaand onderzoek wat al bekend was samengebracht. We hebben een organisatiebureau ingehuurd. En gezegd van ja, wij willen het wel gevalideerd hebben. Hè? Want niet dat we het zelf leuk vinden, maar dat er ook echt een behoefte aan is in onze gemeenschap. Nou, er zijn een 15-tal acties uit voortgekomen. En een deel van de acties zijn we leidend in. Bijvoorbeeld, ik ben super trots op Jacqueline, die het project eenzaamheid trekt namens onze bank. Maar we hebben ook langer zelfstandig wonen, dat Adrie van der Kreken trekt. Maar we willen ook vooral dat het teruggebracht wordt in de gemeenschap. Dus niet dat de Rabobank overal een dikke vinger in de pap heeft, maar faciliteert en participeert. Ja. Nou, een andere bank heeft bijvoorbeeld aandeelhouders, dat hebben wij niet. Dus dat betekent dat wij een groot deel van onze winst ook terug kunnen brengen in de gemeenschap. En wij hebben daar het afgelopen jaar toch een behoorlijk bedrag voor gereserveerd. Ja, en Rob is onze kwartiermaker op een 10-tal projecten die... Ja, ik moet nu af en toe net doen alsof ik het al weet. Jij weet dat niet. Maar daar ben ik ook heel trots op. Angelique, een aandeel in elkaar, hè? Dat was jaren geleden al het motto van de Rabobank. En ik vind het ook heel belangrijk, ook persoonlijk, want je leeft in een gebied en je kunt niet alleen zelfstandig zijn en een bank zijn. Je bent onderdeel van de gemeenschap en ik ben ervan overtuigd als de gemeenschap versterkt wordt, dat je ook als bank sterker wordt. Ja. En ik denk dat dat eigenlijk onze missie is en we willen dat gewoon heel klein doen. Maar hoe verhoudt het zich nou tot elkaar, de gezondste regio en samen voor de gezondste regio? Want ik merk dat daar nog wel eens wat vragen over zijn. Of de naamkeuze altijd heel verstandig is geweest, dat weet ik niet. Maar het wekt nog wel eens verwarring. Maar eigenlijk maakt dat niet zoveel uit. Kijk, Samen voor de Gezondste Regio is overkoepelend. En wij doen een aantal initiatieven waar ook Samen voor de Gezondste Regio in participeert en faciliteert. En bijvoorbeeld Tom en Jan hebben ook heel veel, en Rob ook. Ja, veel Jan is de gezondheidsmaker. Ja, hè? Dus, Jan is de gezondheidsmaker. En die hebben ook heel veel meegedacht in dit project. Ja. Van ja, maar wat betekent dat dan? En hoe kunnen jullie nou een bijdrage leveren aan die gezondste regio? Dus dat is een hele mooie vorm van samenwerking geweest. Ja. En uiteindelijk willen we allemaal uit gaan stralen en trots gaan zijn op onze regio hier. Ja. En zeggen, dit is de gezondste regio van Nederland, van de wereld? Europa, hè? Ja. Oh, Europa. Ja. Die trots, dat merk je toch wel al, denk ik. Ja. Nee, ik merk het al. Dat merk je zeker. En het is ook een soort van verkondigen van het evangelie en er gewoon keihard in geloven.
En natuurlijk moet je het ook bewijzen. Hè. Je kan niet alleen maar zeggen van, nou, het is zo en geloof het dan maar. Maar als je die mooie projecten van vanavond ziet, is natuurlijk allemaal fantastisch. Maar we hebben het ook over gezondheid als in, vanuit Max tot Huber, de gedachtegoed van positieve gezondheid. Leuk om erover te hebben wat je niet kan, maar het gaat erover wat je wel kan. En dat vanuit elke eenheid. Hè. Dat kan van een individu, maar dat kan een bedrijf, een vereniging, een school. Iedereen kan het vanuit die manier benaderen. En dan kom je gewoon uiteindelijk met z'n allen tot hele mooie dingen. En ik vind dat het Rabobank-initiatief daar gewoon een exponent van is. Ja. Als zo'n partij dat omarmt, is het toch... en dan zit naast je voor ons hier een ver bekend gezicht, hè? Onze wethouder Jan Lonen. Maar je zit hier vanavond ook eigenlijk wel met een andere pet op, Jan, toch? Of niet? Ikzelf? Ja, je blijft altijd wethouder, maar vanuit welke rol zit je nog meer hier? Namens de 8 gemeenten eigenlijk dan. Ja. Want wij zijn met 8 gemeenten in Noord-Limburg bezig om ook die gezondste regio te promoten. En ik mag dan namens die 8 gemeenten dat proces trekken wat we doen. En sluit dat helemaal aan op de verhalen die we hier horen? Of zijn daar verschillen? Ja, als vanavond de thema's bewustwording en verbinding zijn, dan hebben we al die voorbeelden die we gehoord hebben en wat jullie ook verteld hebben, dat is er allemaal al. Ja. En het mooie is dan, want wij als gemeente, als overheden hebben de taak om goed leven, wonen en werken voor de burger te verzorgen. Nou, als dat in gezondheid kan uitmonden, dan moeten wij alleen maar zorgen dat we dat kunnen faciliteren als gemeente. En de initiatieven zijn er. Van onderop is er heel veel aangedragen, heel veel dingen lopen er. Nou, als wij nou in staat zijn als gezamenlijke gemeente dat ook mogelijk te maken, omdat met allerlei maatregelen, met geld ook, nou, dan dragen we er samen aan bij. Ja. Of we nou samen voor de gezondste regio heet of de gezondste regio. Ja. Als we maar trots zijn op wat we hier doen, trots zijn op wat we voor elkaar kunnen betekenen, nou, dan gaan we ook, gaat het vanzelf goed komen. Maar Jan, ik ben nou wel heel benieuwd, want Tom heeft straks het kruidvat aangestoken van... Angelique heeft het niet verteld, dus jij zal het moeten vertellen. Wat staat er nou te gebeuren? Want ik ben wel... Nou ja, we zijn sowieso hier in het Venrijse dan. Dat was een klein ontploffingje. Ja. En we hebben het helemaal niet voorbesproken. Want ik denk dat Tom een beetje gedoeld heeft op het feit dat we... Het is verduiveld lastig om met elkaar altijd samen te werken, elkaar te vinden. En het mooie is nou, en daar hebben we elkaar allemaal in gevonden, dat thema gezondheid, de gezondste regio, dat is een nieuw thema waar we elkaar allemaal in kunnen vinden. Ja. Ja. Onder die vlag, als het ware, kunnen we elkaar ook die trots met elkaar uit gaan dragen. Dus in Bezel zijn ze net zo blij als in Venlo, als in overal. En dat willen we, dat willen we ook echt gaan uitdragen. Daar willen we ook echt dingen voor gaan doen. En dat kan van integratie tot noem maar op, tot bomen, Carolien, noem ze allemaal op. En dat gaan we samen doen. En het mooie is dat we dat volgende week, willen we dat ook wat gaan presenteren, wat meer duidelijkheid over geven, dat we ook samen in geloven. Ja. En ik weet niet of jij die ontploffing bedoelde, Tom, maar voor mij is dat wel een ontploffing in ieder geval, dat we daar eindelijk in staat zijn als gezamenlijke overheden. We staan voor alle burgers in deze regio. Er hoort Venlo ook bij, Maurice. En er hoort Venray bij, er hoort Mook bij, er hoort Bezel bij. Ja, ik kom uit Leudal, die horen daar niet bij. Oké, nou ja, ook die. Zijn van harte welkom. Wij gaan het niet beperken tot maar laten we dus die regio mag nog best wat groter dan zelfs de 8 gemeentes van Noord-Limburg? Ja, wat mij betreft wel. Mag het ook de grens over? Ja, wie weet. Ja, ik weet het niet. Ja, maar dat was toch de plof. Dan moet je Marco van Basten niet uitnodigen. Ja. Daar gaan we voor. Ja. Nee, maar we zijn natuurlijk we hebben Maurice aan tafel, hè? Ja. We zijn natuurlijk al vanuit de gezondste regio zelf al een aantal jaren bezig. En we hebben altijd de focus gehad op die regio. En het mooie is van het initiatief, als je het over gezondheid hebt, niemand is tegen. Want ja, hoe kan je tegen gezond zijn? Dat zou heel vreemd zijn. Maar van de reacties zijn van sceptisch tot absurd ambitieus, lukt nooit. Maar ja, je moet daar, en dat bedoel ik straks ook met het evangelie, en als het evangelie nu ertoe leidt dat in één keer alle 8 gemeentes volgende week zeggen van heel goed, dat gaan we faciliteren, dan denk ik dat we echt mogen spreken over een hele grote ontploffing in positieve zin. Dat denk ik en daar mag iedereen zoals die hier zit heel erg trots op zijn. Ja. Ik vind dat we daar eerst voor mogen klappen, ik vind het echt mooi. Ja, laten we dat doen. Ik denk dat het ook belangrijk is, we hebben het over voeding gehad, we hebben het over bewegen gehad, we hebben het over groen gehad.
Maar het is bijvoorbeeld ook binden van jongeren aan onze regio. Hoe versterken we nou dat ze hier blijven, niet naar de Randstad gaan? En er is bijvoorbeeld in november een bijeenkomst voor jongeren om te kijken van, nou, wil je bestuurlijk bijvoorbeeld actief zijn? En kunnen we je daarin helpen, want dat helpt je ook weer met je loopbaan. Nou, dat zijn ook initiatieven die ontstaan gewoon vanuit de jongerencommunity Inspire. Ja, dat vind ik fantastisch om te zien. Want dat draagt ook bij aan de gezondste regio. Maar ook het recreëren, het goed recreëren in onze omgeving. Dus ook de economische factoren zijn enorm belangrijk. Ja. Dus het is echt het totaalplaatje. Ja. Dus het wordt langzaam maar zeker tijd, en ik blijf het een mooie uitspraak vinden, om eens echt te juichen, maar dan niet met de handen in de zakken. Juist. Maar echt die handjes eruit halen en laten zien aan de rest van Nederland en Europa wat wij hier allemaal. Maar het is wel, Rob, dat wil ik wel zeggen, wij zijn heel goed in dingen op papier zetten. We zijn heel goed, zoals we hier zitten, om voornemens uit te spreken. Maar de bal ligt echt bij ons allemaal. Dus ook al de ik dacht dat je nou ging zeggen, de bal ligt nu bij jullie. Ja, nee, maar de bal ligt echt bij ons. Wat met die bal? Het ligt echt bij ons allemaal om het samen op te pakken. Want wij met z'n allen moeten die projecten gaan dragen nu. En het papier is geduldig, maar de uitvoering, daar moeten we komend jaar gaan werken. Maar volgens mij heb je het ook gehoord hier vanavond, Jan. Een heel mooi voorbeeld. Er zijn heel veel van die balletjes die al aangenomen zijn. En daar gaan we volgens mij volop mee aan de slag. Zeker. Laatste vraag. Is er iets wat we nog niet gemeld hebben, maar wat nu absoluut gemeld moet worden? Nou, even recht zitten. We hebben toen we begonnen, zeiden we van niks van structuur, moeten we allemaal niks van hebben. We zijn gewoon een aantal mensen die bij elkaar gaan zitten en pakken dit op. Maar al gauw kom je erachter dat wil je dan een bankrekening of iets dergelijks aanvragen waar mensen wat geld op kunnen storten die ons sympathiek vinden. Dan wordt het wel lastig als je niks voorstelt. Dus we werden een stichting. En we hebben eigenlijk geprobeerd om wel binnen die stichting zo open mogelijk te zijn. En ik ben eigenlijk heel erg trots, buiten het feit dat we een gezondheidsmaker in de vorm van Jan hebben, dat we ook een raad van gezondheid hebben. En de raad van gezondheid, daar zitten een hele grote diversiteit aan mensen in. Maar die is voor mij eigenlijk nooit groot genoeg, want iedereen kan wat mij betreft plaatsnemen in de Raad van Gezondheid. Dus misschien mag ik dit dan nog even gebruiken om een oproep te plaatsen van, zou je er meer over willen weten? Zou je aan willen sluiten? Zou je projecten met ons op willen pakken? Zou je willen verbinden? Dan kom bij de Raad van Gezondheid. En met iedereen bedoel jij individuen of bedrijven, instellingen? Alles. Iedereen vanuit zijn eigen achtergrond, netwerk, individueel, maakt niks uit. Ja, nou, en vooral ook jongeren, hè? Vooral ook jongeren. Heel goed. Ja. Dit wordt in ieder geval uitgezonden in Venray. Dus in Venray komt dit door. Maar nu ook nog de rest van Limburg. En het delen via social media, hè? Helemaal goed. Delen, gewoon allemaal vanavond, hashtagjes. Dat komt helemaal goed. Maurice, Rob, zijn wij iets vergeten? Ja, wij hebben natuurlijk voor alle sprekers nog bloemen. Maar ik denk, we hadden het net over social... Ja, volgens mij wou Jan daar nog wat over zeggen. Even iets met gras voor de voeten wegmaaien is dit. Oké. Maar verder? Niks meer vergeten? Gras voor mijn voeten? We hebben kunstgras in de koel. Ja. Jan, is dit dan het moment om jou nog even het woord te geven? Ja? Kijk Jan, ik zet hem aan, wacht. Ik hoop dat Jan... Wacht, even testen. Nee, we kunnen je nou die catchbox geven, maar dat ziet er niet uit. Nee, dat ziet er... Nou doet hij het wel. Jan, hij doet het wel. Hij doet het wel. Oh, hij doet het. Voordat ik ga beginnen, mag ik natuurlijk een hartelijk applaus vragen voor de mensen aan tafel, want dat hebben jullie niet gedaan. Ja. We hebben vanavond dit gezondheidscafé in Venray georganiseerd om een heleboel gasten uit Venray de kans te geven om op dit podium aan de slag te kunnen. Maar ook om Venray verder te laten kennismaken met de gezondste regio en wat deze drie vertegenwoordigers van de gezondste regio al gezegd hebben. We doen het samen en samen komen we een heel eind op dat goede pad. En de aansporing die Jan Lonen nog geeft van geen grote papieren tijgers, maar vooral klein beginnen en aan de slag blijven en zichtbaar blijven. Dat nemen wij ons zeer te harte. Heel hartelijk bedankt dat u vanavond kwam. En een belangrijk deel van het programma bestaat uit luisteren en praten met elkaar. Maar het belangrijkste is
om na afloop nog met elkaar nog eens even te sparren en dingen te delen. Dat doen we zonder bitterballen, doen we wel met een gezond hapje, tenminste als ik dat goed begrepen heb. U kunt nog even proeven wat dat betreft en vooral nog even nababbelen en hopen dat u bij een volgende gelegenheid, en waar dat gezondheidscafé dan ook plaatsvindt, er weer zult zijn. Dank u wel en tot de volgende keer.